Ik ben live. Ladies and gentlemen, goedenavond iedereen. Ik zit heel erg onbeschoft op mijn telefoon. Ik weet het. Maar ik ben even bezig met mijn Snapchat, want ik moet even een dingetje toevoegen nog. En dan ben ik helemaal ready. Ik had vandaag een hele drukke dag, dus vandaar. Dus bam. Jeroen Peper is aanwezig. Hartstikke fijn, man. Fijn om je te zien in de chat. Ook Jessica, Darkness Stars, Cookie Monster, Moortje, what's up. Goedenavond. Come on, man. Where's the thing? Where's the thing I'm looking for? Vandaag gaan we weer Euro Turkey een Simulator doen. Goed, ik heb hem. Goedenavond Bo, goedenavond Trabity. Lola, Trucker Kelvin. Mag ik misschien meedoen met Eurotruck? Als je lid bent, kan je zeker meedoen, Trucker Kelvin. Sowieso shout-out. Wie zag ik in de chat? Dino Saures voor het lid worden. Die was offline lid geworden. Dankjewel daarvoor, Dino. Maar als je lid bent, kun je inderdaad vanavond meedoen met rijden met convoy. Het is wel zo, wie het eerste maalt, is het eerst. Nou, iets in die richting. Je snapt wat ik bedoel. Hoe word ik lid? Er staat echt een tering grote knop onder de stream, lid worden. Meer kan ik niet voor je betekenen. Nog nooit een livestream van mij gezien, meester Casey. Dus dan ga ik even kijken of je het leuk vindt. Maar dat kan haast niet anders. Ja, inderdaad. Wat je wel kan doen, meester Casey, is als je denkt van, nou, dit weet ik allemaal niet. Ik zoek even een game die ik wel leuk vind, als Milan dat misschien speelt. Ik heb al mijn oude livestreams ook allemaal online staan. Dus dan kun je gewoon naar mijn kanaal en dan klik je op live en dan zie je alle vorige livestreams. En dan kun je lekker doorheen spoelen. En dan weet je meteen, oh, is dit iets wat ik leuk vind of niet? En als dat niet zo is, dan kijk je lekker de video's. Op Milan Knol 2. Want elke livestream wordt natuurlijk bewerkt in een video. Doet Jasper weer mee als botsauto? Weet ik niet. Doet, ik zal eens vragen. Iemand vraagt. Ik DM Jasper even. Iemand vraagt of je meedoet met Eurotruck als botsauto. Ik ben het niet. Maar goed. Goedenavond Bouk, goedenavond Sander, goedenavond Richard en Fred. Fijn dat jullie er allemaal weer zijn. Goedenavond Elf, King Cappy. Is dit een eng spel? Dit is heel eng. Heel eng. Goedenavond Yveske. Richie, what's up man? Jason, ik zie jullie. Dankjewel. Fijn dat jullie er weer zijn vanavond. Ik heb vanavond twee hele leuke dingen. Want ik heb namelijk een hele unieke skin voor mijn vrachtwagen. Maar voordat het zover is, moet ik eerst even gaan rijden met mijn vrachtwagen. Want ik wil graag lange ritten rijden. En om lange ritten te rijden, moet ik eerst even een level up. Maar ik heb een level mod gebruikt. Dus ik ben ineens level 50, wat met een klik op de knop. En nu moet ik dus even weer naar level 51. En dan heb ik een vaardigheid om dat te unlocken. Dus ik moet eerst even een solo ritje doen. Maar weet je, laten we gewoon meteen de game ingaan. En laten we gewoon meteen dat solo ritje uit de weg hebben gehaald. En daarna maak ik een convoy aan, zoals dat heet in Eurotruck. En in dat convoy kunnen wij dan gaan rijden. Dan maak ik ook pas het intro. Want dan wordt het pas interessant. Want ik moet dan namelijk een truck kopen. Hey, Sam Gol, dankjewel voor de superchat.
Thank you very much. Ik moet dan een truck kopen namelijk. Een Scania moet ik kopen. En daar zit een speciale skin bij. Vexter! Gozer! Hey! Vexter! Vexter, 5 leden lid gemaakt! Jeetje. Dat betekent dat er wel 5 mensen nu bij het convoy misschien wellicht kunnen joinen. Hey, dankjewel Vexter. Dankjewel voor het 5 cadeau abonnement. Hoe we dat niet noemen op YouTube. Maar... hoe we dat noemen op Twitch. Shoutout jou, man. Hier, W in de chat van Kevin. En Lief in de chat van Ilias. Dankjewel, Vexter. Shoutout jou, man. Ik start het gelijk op, zegt Nout. We rijden met die zooi. Oh, shit. Ik had mijn voet op de rem en op het gas. Dat gaat niet helemaal lekker, hè? Het is of het een of het ander. Kan niet allebei. We rijden niet in een kart. In een kart heb je altijd dat gas en rem tegelijk in een bocht, zeg maar. Trouwens, ik heb wel een reactie van Jasper, zie ik. Hij kan meedoen. Alleen hij heeft geen XP gehaald voor lange afstand. Dus beter van niet. Ah. Ja, dan moet je inderdaad zelf even spelen. Oh, ruitenwisser. Hoppakee. Weten we ook gewoon hoe dat werkt. Weten we nog van de vorige keer. Dat is namelijk de P van Puitenrisser. Wat was ook alweer naar links? Dit was naar links. Zo. Ik doe ook mee. Dat is heel knap, Jason. Want je bent geen lid, zie ik. Maar goed. Succes ermee. Avond, zwaaiende hand. Ik moet deze dus even afmaken, chat. En dan kunnen we verder beginnen met de storyline of de trucker knol. Hé? Hey? Koop een Scania truck. Dat is letterlijk wat ik net zei, inderdaad, het Games Boy. Ik ga een Scania truck kopen. Dat is letterlijk wat ik zei. Dus, yeah, man. Ik voel je. Doe ik het wel goed trouwens? Ja, ik doe het wel goed. Je hebt alles max, je hebt iets te veel mods. Lekker man. Goed. Esme! Gimmink. Dankjewel voor het lid worden. 2 maanden achter elkaar. Dat wordt gewaardeerd. Dankjewel Esme. Tot hoe laat ik ga streamen weet ik niet, Patrick. Dat weet ik eigenlijk nooit. Ik begin gewoon en dan zie ik het wel. Maar meestal is het rond de 2 à 3 uur dat ik stream. En dan elke dinsdag, woensdag, donderdag. Ho! Een pijl! Ho! Politie! Oh jee! Oh! Sorry! Ongeluk! Helikopter, alles hier. Oh! Niks aan de hand! Niks aan de hand! Niks aan de hand! Goed. Niks aan de hand. Ging gewoon goed. Hé, hey, mijn hele vracht leeft ook nog. Yo, Liam. What's up, man? Leuk dat je er bent. Niks aan de hand. Chat, even negeren dit. Even negeren. Er was een helikopter stond op de snelweg. Ik bedoel, wie parkeert daar ook een helikopter? Dat is ook niet mijn fout dan, hè? Dat is ook niet mijn fout. En die pionnen stonden veel te laat. En die pijl ook. Hadden ze iets eerder mogen aangeven. Zoals in Nederland doen. Gewoon snel. Eerder. 2 uur lang toch? Niet tot 2 uur. Oh, dat bedoel ik, Ifke. Ja, dat bedoel ik. Ik bedoel, ik ga 2 uur lang streamen. 2 à 3 uur lang. Niet tot 2 à 3 uur. Dat klopt. Dat wordt me een beetje te gek. Alhoewel, ik zat dus wel weer te twijfelen om weer een 24 uur livestream te doen. Inclusief slapen. Herleven van Jens. Dankjewel voor de euro, gast. En Evert Gaming, dankjewel voor het lid worden. Welkom, Evert. Dat wordt gewaardeerd, gast. Maar dan wel een 24 uur livestream met een soort van challenge eraan. Ik vind het wel leuk om mezelf weer een beetje uit te dagen. En dan 24 uur live op YouTube heb ik nog nooit gedaan. Dus dat lijkt me ook wel weer spannend. Daar ben ik wel hyped voor. Een subaton. Oh, hier moet ik rechts. Nou, subaton niet echt, denk ik dan. Oh, kut. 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 Rustig, rustig, rustig sturen. Opleggerschade, 4%. Ah, dat maakt niet uit. Nee, dat, subaton. Ja, dat heet eigenlijk op YouTube heet dat dan een lidaton. Denk ik. Want op YouTube word je geen sub, maar een lid. Maar goed. We zien wel hoe of wat. Hier naar rechts. Achter de sagtray aan. Sagtray. Ga niet lopen remmen voor wat.
Oh, voor die auto, ik snap hem. Sorry. Ga je nog meer games spelen vanavond? Nee, ik speel gewoon vanavond Euro Truck Simulator. En dat is waarschijnlijk dat ik de hele avond ga spelen. Waarschijnlijk wel. Nu moet ik naar rechts, dus ik neem even lekker de bocht ruim. Hoppakee. Zo, die auto kwam akelig dichtbij. Maar hey. I got it under control. Under control. Ik heb toch al een keer 24 uur livestreams gedaan. Ja, ik heb inderdaad al meerdere 24 uur livestreams gedaan. En elke keer ook met een challenge. Ik heb ook wel een paar 6 uur livestreams gedaan. Dat ik bijvoorbeeld, 6 uur lang iets moest doen. 6 uur lang niks zeggen, bijvoorbeeld. Heb ik een keer gedaan. 6 uur lang op stream en dan niks zeggen. Gast. Dat was een challenge. Moet je maar eens YouTuben. Dat was wel leuk. Dat waren wel leuke dingen. Leuke tijden. En dan gingen jullie mij elke keer triggeren om wat te zeggen. Nou, leuk. Mold. Even kijken. Hier ben ik er al, hè? Ja, hier moet ik links. Oké, als het goed is ben ik er nu. En dan kan ik enteren. En dan hier plus 0 XP. Maar ik moet hem eigenlijk even zelf erin gooien. Ik gooi hem zelf er wel in. Want dan heb ik dit keer 1000. 9000. Ja, ik moet wel. Ik weet niet of ik genoeg heb. Waar moet ik heen? Rode vlag. Oh, ik moet hem daarin doen. Oké, dan gaan we dat even fixen. Even kijken. Hier heb ik een tactiek voor. Want dit heb ik allemaal geleerd. Kijk hoor. We gaan terug. Oh. En terug. Ik ga hem nu zo half erin doen. Doe ik dat nu half erin? Ja, ik kan hem nu wel zo half erin doen. Denk ik. Ik heb iets geleerd. Hoe ik het moest doen. Ik weet alleen niet meer hoe. Ik had het geleerd. Maar we doen het wel even op een andere manier. We doen wel even zo. Ik weet niet of er auto's aankomen. Maakt even niet uit. En dan nu achteruit. Ik kan ook achteruit kijken. Oh. Paaltje. Paaltje, paaltje, paaltje. Bijna. Ja, dat was een auto. Sorry. Oké. Nu gaat hij goed. Nu gaat hij goed. Ja, we hebben alle tijd. Rustig, rustig. Hier moet hij toch in, of niet? Volgens mij moet hij hier helemaal niet in. Volgens mij moet hij hier helemaal niet in. Of wel? Hij moet hier helemaal niet in. Waar moet ik heen met dat ding? Hier moet hij helemaal niet in. Waar moet ik heen? Hé? Ook daar! Daarachter! Oh mijn glutje. Daar moet hij helemaal niet in. Tjonge, jonge, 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 jonge. Aan de kant. Zo, ik ben nou boos. Nou ben ik boos. Oh. Jong, ik ga het nu helemaal verneuken. Ik ga het nu helemaal verneuken. Oh, dat paaltje. Oh, die had verkeersbord staat scheef nu. Oh, nu helemaal. Goed, dit is even makkelijker, want ik moet even snel die puntjes hebben. Dan kan ik weer verder. Gaat even om het idee. Zo, prima. Piespesas, daarom. Zo, dit is niet hoe het officieel moet, maar... Hè? Doen we straks wel. Zo. Hij zit er toch nu in of niet? Moet hij nog verder? Oké, wacht. Een beetje vooruit. Zo. Een beetje terug. Ja. Prima. 2. Ja. Poten laten zakken. Hoppakee, let's go. Oké, is dit goed? Is dit genoeg? 141.000 XP. Is dat genoeg voor het volgende level? Ja. Oké, dat is wel heel veel levels nu. Goed. Doorgaan. Dit is wat ik moest hebben, want nu heb ik, zoals je ziet, vaardigheden erbij.
En deze moet ik dan helemaal op plus zetten. Deze kan ik ook helemaal op plus zetten. Ik kan trouwens alles op plus zetten. Hoe chill is dat? Dus dat is helemaal relaxed. Dit kan ik ook allemaal aanzetten volgens mij. Dat is ook wel cool. Zo, toepassen. Dan hebben we nu alles aan. En dan, dames en heren, moet ik afsluiten en terug naar het menu. Bovenste rij ook, ja, heb ik gedaan. Even kijken, de mod manager. En dan moet deze uit. Oké, ik heb hier dus twee mods staan. En deze twee mods moet je hebben als je straks wil meespelen. Dat linkje, die moet ik eigenlijk nog even sturen. Ik heb die helemaal niet. Kutje Bef. Heb ik die link ergens? Nee. Ik vraag die links even op. En dan gooi ik die even in de Discord voor de leden only. Want natuurlijk leden kunnen... leden only? Alleen leden. Want leden kunnen zich op Discord melden. En dan kunnen ze daar zien welke convoy, hoe het heet en wat het wachtwoord is. Thanks, Mr. Annie. Ik zal... sowieso zal ik de link eens even delen met de chat als jullie Eurotruckers zijn zelf. En jullie willen alsnog gewoon die truck gebruiken. Het doet het automatisch als mensen komen joinen. Even kijken, bevestig. Prima. Cool. En dan... Ah, kijk. Dat is één link. Tim, ik stuur jou even een link. Want dat is dan voor de chat. Mochten de Eurotruckers zijn die zoiets hebben van... Haha, lijkt me lachen om ook in die truck van Milan te rijden. Dan is dat hem. Want, maar nog niet delen hoor, Tim. Want... Er is iets speciaals. En daarvoor moet ik Euro even hierheen slepen. Hallo Nick. Hi, goedenavond. Goedenavond. U moet mij even helpen met het aanschaffen van een splinternieuwe Scania. Nou, dat kan gefixt worden. Top. Doorgaan met het spel. Dat zo. Ontbrekende mod gedetecteerd. Maar dat maakt niet uit, hè? Gewoon laden. Ja, nee, doe je gewoon laden inderdaad. En dan, dus, omdat je net die ene eruit hebt gehaald. Oh ja. Vind ik de leukste simulator tot nu toe. Ik denk Contraband Police. Dat vond ik echt een hele leuke. En Gas Station vond ik ook een hele leuke. Oké, en dan? Wat moet ik nu doen? Daar rechtsbovenaan heb je zo'n truckdealer staan. Ja. En weet ik niet of jij al een Scania dealer hebt ontdekt. Ik zie hier wel een Scania ding staan, maar... Ja, maar dat is het algemeen. Dan zie je alle dealers. Dus eigenlijk... Ja. Moet je dus eerst naar een... Even naar Scania die er rijden. Ja. Maar die zijn dus niet natuurlijk niet overal. Ik weet dat er eentje in Lille is. Dat is van de Rotterdam daar zo. Lille, ja, dat is nog wel eentje weg. Ja, dat is... Ik zal even kijken of er eentje in... Oostenrijk, Tsjechië, München. De muziek staat heel luid, ja. Dacht ik al. Sorry, hij staat wat zachter. De muziek staat al wat zachter. Nick praat ook niet heel hard hoor. Ik zit... Nee, moet dat? Dat kan niet. Nee, ik zet jou iets harder. Er zitten Scania dealers in Bosnië, Kroatië, Estonië, Finland, Frans, Germany, Italy, Polen, Portugal, Roemenië, Zweden en Engeland. Oké. Okay. Ze zitten allemaal een beetje ver. Ik denk dat de Dresden het meest dichtbij is in Duitsland. Maar ja. Kan ik ook ergens heen teleporten en dan vanaf daar? Jij kan denk ik nog niet teleporten. Of wel? Oh, in sommige plekken... Nee, dan moet je... Bezoek. Ja, ik kan bijvoorbeeld wel naar links, naar Salzburg. Ja, maar dan kom je er nog niet. Je kan als goed is als je 1 minuut teruggaat. Van het hoofdmenu. 1 minuut teruggaat? 1 menu. Dus hieruit, zeg maar. Oh ja.
snel reizen. Aha. We kunnen kijken of, dat, of je daarmee misschien... Oh, ja. Kan overal heen. Ja, niet overal. Maar bijna overal. De dikke bolletjes, die, daar kun je heen. En wat is dan wat was ongeveer een plek? Scania, jij zei Lille onder Rotterdam, maar ik zie hier alleen Brussel. Ja, daar ja, je hebt Calais, dan heb je daar links. Ja. En dat kleine puntje... Rijssel. Oh, Lille is Rijssel. Ja, Rijssel, ja. Ja, maar daar kan ik heen. Ja, dan zou je naar Calais moeten en daar vandaan naar Rijssel moeten. Ja, laten we dat doen dan. Oh ja, want ik zit altijd van Lille, Rijssel, dat is, hoe kan dat hetzelfde zijn, hè? Ja, Nederlandse en Franse namen. Ja, dat is toch wel een beetje gek. Op zich niet zo heel erg moeilijk. Nou. Maar dat is ook met Brussel of met Luik en zo. En wat is dan de dealer? Tradox, Eurogoodies, Trameri, hè? Daar die vraagteken. Oh, deze. Oh ja, gotcha. Ja, dat is gewoon, dat is je garage, die vraagteken daar inderdaad. Oké, daar moet ik heen. Is als goed is de dealer. Oké. Dan gaan we daar even heen. Top. Lekker, man. Je buik is niet dik genoeg als chauffeur. Nou, alsof elke chauffeur dik is, man. Vooroordelen weer, hè? Ongelooflijk. Alsof elke atleet dun is. Wacht. Wow. Nou ja, een sumo-worstelaar is niet per se dun. Hé, hey, dank je. Goeie. Dank je, goeie. En darters. Goed. Ja, kun je dat om atleet te vallen? Ja, het zijn is atletisch. Darten gooien is atletisch. Is moeilijk, man, darten gooien. Het is sport, maar er is ook een verschil tussen een atleet of een sporting. Ja, je hebt gelijk. Je hebt gelijk. Even kijken. Monique Hozé. Dankjewel voor het lid worden, Monique. Parkeer jouw virtuele auto maar lekker ergens in de parkeergarage. Waar jij plek vindt. We zijn momenteel bezig met een nieuwe YouTube intro. Maar dat moet natuurlijk wel een beetje om die virtuele parkeerplaatsen gaan. Bob Huisbaas. Wat een goede naam, gast. Dankjewel voor het lid worden, Bob. Bob de Huisbaas. Hier moet ik links. Kan ik hier nog naar voor? Ik kan hier nog net voor, zeker weten. Zo. Ja, de boot. Prima, best. Wat is voor jou het meest gunstig? Donatie, superchat of lidmaatschap? Wat is voor mij het meest gunstig? Donatie, superchat of lidmaatschap? Gunstig? Alles is gunstig. Het meeste... weet ik eigenlijk niet, gast. Dankjewel voor je donatie allereerst, Vexter. Ik weet oprecht niet wat voor mij... Je bedoelt wat wij het meeste overhoudt, zeg maar. Want je hebt bij alles heb je transactiekosten natuurlijk. Als jij een donatie doet van een euro... dan betaal ik volgens mij 20 cent... Ja, 20 cent transactiekosten. Dus bij 10 euro is dat iets van 1,80 euro of zo. 1,70 euro. Hoe hoger het bedrag, hoe lager de transactie, maar wel... Of hoe hoger de transactiekosten, maar... Geleidelijk, zeg maar. Dus dat is niet dan meteen 10%. Maar superchat, ik weet je, heel heerlijk antwoord, Vexter. Ik weet niet waar ik het meest mee overhoud. Echt niet. Ik zou dat kunnen uitzoeken. Misschien weet Tim dat. Misschien weet Tim de percentages en dingen, maar ik heb werkelijk geen idee. En waarom niet? Omdat ik totaal niet daarmee bezig ben. Van waar verdien ik nou het meest mee? Oh, waar moet ik op inzetten? Marketing. Ik ben gewoon lekker aan het doen. En dit zijn opties. En ik zie het wel. Donaties weet ik dus wel dat dat een percentage... Of een transactiekosten is. Volgens mij is donatie het minst. Want als je 50 euro doneert... zijn de kosten 2... Of 3 euro. Zoiets. 4 euro misschien. En... 50 euro aan lidmaatschappen... Zou dan bijvoorbeeld... Is dan 70-30. Dus daar gaat 30% vanaf. Dus het gaat sowieso meer vanaf bij lidmaatschappen. Dus ik denk donatie. Denk ik. Want YouTube is 70-30. 70% voor mij, 30% voor YouTube. Dus. En donatie is minder. 90-10 of zo. 95-5, zoiets.
denk donatie. Lille! We zijn er. Lille, komt die naam van Lille Putter? Of, jij bent de Bliel? Weet ik veel, gast. Sorry. Oh, dat bord zag ik niet. Kutzooi. Ik dacht dat ik daar gewoon heen kon. Kutzooi. Even de Engelse rotonde. Hier links. Oh ja, Scania dealer. Nice. Scania truck dealer ontdekt. Top. Oké. Okay. Oké, okay, ik ga even een intro doen. Kling, kling, kling. Dames en heren, fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe Euro Truck Simulator. Vandaag ga ik een Scania truck kopen, want dat is natuurlijk de beste truck. Oh, dat is helemaal niet waar. Dat is DAF. Oh, dat is helemaal niet waar. Dat is Volvo. Nou, boeit me. Scania is wat ik kies, want ik heb namelijk een unieke soort skin op mijn truck. En die heeft Nick gemaakt. Nick is trouwens nu ook aan de lijn. Hallo, Nick. Goedenavond. Hi. Ja, voor de kijkers misschien ochtend of middag. Maar goed, hij is er ook gezellig bij. En vandaag gaan we dus die skin er even opzetten. Dat is met een mod en dingen. Dus hey, rij, kijk lekker mee en rij mee in dat convoy. Dat laatste weet ik niet helemaal wat het was, maar ik had een klein poepje volgens mij. Die dwars zat. Terug die is gesloten. Als het goed is, is er ergens naast je, zijn er parkeervakken? Druk eens op play, dan zie je even van buiten af. Oh, dat zie je hier niet. Even kijken hoor. Hoe kan je de tijd doorspoelen natuurlijk? Ja, maar zie je op de kaart, zie je daar dat sleuteltje? Als je daarheen rijdt, naast dat sleuteltje is ook een bed. En daar kun je dan slapen en dan kun je naar de volgende dag... Oh! Dus hier eigenlijk eruit. Ja. Linksaf, rechtsaf. Linksaf, rechtsaf? Oh. Ja. Oh ja, linksaf. Nee, je hebt gelijk. Nee, bedankt hè. Je zag echt niet dat ik eraan kan, of wel? Scoop. Scoop je erbij? Oh, hier rechts. Oh. Nou, niet erin. Ik zou nog iets meer ruimte pakken als ik jou was. Ja. Oh, ik moet naar dat bed toe. Heb je gedronken of zo? Waar is dat bed dan? Oh, hier. Ja, het zijn gewoon die parkeervakken daar. Hé. Hey. Enter. Kan ook gewoon hier. Oh. Oké, okay, 2:30. Top. Nou, mooi. Gaan we nu naar Scania dealen. Mooi. Heel goed, Milan. Een Scania. Ja, is dat goed? Oké, doen we dat. Overtreding. Oké, doen we dat. Heb ik niet gezien. Vexter. Ja, overtreding en de verkeersboete van Vexter komt meteen binnen. €50 van Vexter, dames en heren. Ongelooflijk. Mag ik even een weetje in de chat? Hoe doe je dat ook alweer? Hoe doen de kinderen dat tegenwoordig? Hoe doe je een wee? Hoe werkt dat? Doe je dat zo? Is dit een wee? Zoiets. Er was een manier voor. Ik weet niet meer hoe je een wee maakt. Goed, wee in de chat van winnen voor Vexter. Of 2 V's naast elkaar, Vexter. Dat kan ook. Heb je ook een W. Dankjewel, man. Voor je gulle donatie. Thanks. Goed, we zijn in de dealer. Ja, ik denk dat je een van de laatste moet hebben. Dus een pijltje naar rechts, links. Ja? De scan dan even. Ja. Oh, 2 terug. 2 terug. 1, 2. Deze. Dan druk je op configureer. Configureer. Ja. Dan moet je bij de tweede vakje moet je even de as aanpassen. Ja, zoals je ziet. Oh, je camera zit er net vol. Oh. Ja, maakt niet uit. Dan moet ik even mijn camera weg. Ik kan wel weg. Ik kan ook even mee kijken. Wacht, ik deel mijn scherm even op Discord. Ik wil even nog daar meekijken. Oh, dat kan ook. Heb je live beelden. Dan moet je de derde hebben. Tenminste, eentje eronder. Deze. Lang hefbare sleepas. Ja. Moet ik dat dubbel klikken? Nee, één keer is goed. Oké.
Dan ga je naar de derde, de motor. Moet ik dan niet bevestigd klikken nog? Nee. Oké. Okay. Moet je eerst helemaal samenstellen. En dan neem je de onderste motorblok. Ja. Doe het gelijk goed. De vierde. Ik denk dat die wel goed staat. Ja, die staat wel goed. Vijf staat ook goed. Vijf staat ook goed. Ja. Dan de zesde. Scroll je naar boven. En dan deze. Ja. Kijk, dames en heren. Dit heeft Nick gemaakt. De Milan Knol truck. Kijk hoe geniaal. En kijk achterop. De gebroeders Knol. Op de waggy. Nou, het is toch fantastisch. Als het goed is heeft de moderator ook een linkje voor deze mod in de chat. Die kun je op Steam dan gewoon op abonneren. En dan staat hij meteen in je meuk. In je ETS. Shoutout Nick, man. Is goeie. Goeie. Lachen. Een foto uit 2016, maar goed, maakt niet uit. Maakt niet uit. Ja, maar het betekent wel dat je zometeen ook nog gewoon met een vaste trailer moet rijden, hè? Die moet je dan ook nog kopen zometeen. Ik moet een trailer kopen? Gewoon 40 minuten. Ja, want dan heb je hem helemaal compleet. Je hebt gelijk, ja. Ik heb nog een hele trailer met allemaal dingen erop en eraan. Ja, ja. Oh. Maar je kan op het ene laatste embleempje bovenaan. Dan kun je nog wat dingen toevoegen. Ja. Oh, hierboven ook. Hoe kom ik daarboven? Ja, dat kun je niet zo heel goed zien zo. Oh, er zit ook iets bovenop. Zie je dat, dames en heren? Oké. Okay. Dat kan ik... Aan de zijkant moet je ook nog iets doen zo meteen. Toetertje. Oeh, dit is wel cleaner. Ja. Alles wat aan de voorkant zwart is nu kan ook allemaal roze. Ik zit even te kijken. Dit vind ik denk ik ook cool. Ja, je hebt natuurlijk. Ja. Nee, dit is cool. Wat is dit? Oh, dit is die teksten natuurlijk. Links. Dit is... Rechts. Ja, hangt er vanaf. Ja, van voren wel, maar vanuit de cabine niet, hè? Nee, daarom. Geen idee, gast. Oké. Okay. Wat is dit? Jij hebt natuurlijk geen... bij jou blijft die zwart, omdat jij de Scania DLC niet hebt. Zo. Dan kun je namelijk de hele voorkant ook roze maken. Oh, wat is dit voor ding? Ook wat dit erop, man. Kan ik iemand helemaal van de weg afbeuken? Wasrek. Ja, wat vet. Of is dat helemaal niet mooi? Nou, jawel. Maar dit weet ik niet. Doe maar gewoon dit. Deze, bam. Sick. Ja, op elk rood puntje die je nou ziet, zeg maar op die onderste balk die je net had, daar kun je lampjes op doen. Ja, ik zag het, ja. Dat is echt too much. Daar ook. Ja, is too much. Daar dat zwarte vlak boven je hoofd, die kun je nog roze maken. Dan is het allemaal... dat ken jij ook niet. Nee. Jeetje, wat een kutauto. Nee, maar dat is toch... Zo, kijk dit, joh. Doe die magma erop. Lekker, man. Aan de andere kant ook. Magma. Zo, moet je kijken wat het doet is. Oké, die tank dan nog wel een kleur? Ja, dat is top. Dat dan nog wel. Ja. Maar eigenlijk twee erboven. Die. Ja. Oh ja, ik zie het. Die heb zeg maar de standaard uitlaatgat anders. Dik. Oké, dat hoef ik allemaal niet. Achterkant. Moet je ook niet zo... Oh, dit is wel... Ja, dit is vet. Die spakborden boven de achterwielen kun je ook nog even roze maken. Deze. Oh ja. Oh ja. Oh. Oké, bevestig. Ja. Bevestig. Dik, bro. Links, rechts. Ja. En dan... je kan eventueel je oude vrachtwagen inruilen. Nee. En anders doe je gewoon kopen. Kopen. Ja. Dan moet je die even een plekje geven in Amsterdam. Of daar zo in Oostenrijk heb ik nog. Oh, dan moet je die andere garage uit kiezen in Oostenrijk. Die? En dan kies je een van die vakjes aan. Oh ja. Ik snap het. Dan wordt die daar geplaatst. Yeah, baby! Look at me go! Damn. Hoe dik. Hoe vol ben je van jezelf als je met je eigen gezicht op je vrachtwagen rijdt? Hallo, Focus Drink. Heb je ooit de Focus Drink vrachtwagens gezien? Hey chat, hebben jullie ooit de Focus Drink vrachtwagens gezien?
Gaan we geregeld door, hoor. Vrachtwagen. Ja, dat is ook wel lach, hoor. Oh, okay. NVDL. Dankjewel voor het lid worden. Even kijken, hoor. Ja, hier. Hier hebben we... Waarom is het Facebook-gast? Kijk, dit zijn de Focus Drink vrachtwagens. Ha! Hebben ze ook zelf erop staan. Nou. Nah. Ja. Ja, ja, ja. Als ik daar duidelijke foto's van kan vinden, dan... Ja, je hebt er heel veel. Ze kan ik die naam maken, hoor. Ze hebben een nieuw design. Ik weet alleen niet meer. Dat is wel cool, ja. Deze is het volgens mij die nu rondrijdt. Oh, weg met dat ding. Hebben ze nog een andere? Nee, dit is weer... Oh ja, hier, kijk, deze. Hey. Ik denk dat ik het misschien wel kan gebruiken. Geniaal. Kom al onze zaal. Mooi man. Volgens mij hebben ze 2 of 3 van deze trucks rijden. Oh, cool. Dat is een Volvo. Volvootje. Hey. Lekker man. Goed, oké. Okay. Ik zit in mijn truck. Ja, nou nog een trailer. Dus je gaat even in het menu. Oh, menu. Eens kijken. En dan heb je daar rechtsboven in de hoek onder je foto trailer dealer inderdaad. Ja. Dan schuif je 1 ding opzij. En nog eentje. En nog eentje. En dan kies je die rechtsboven. Ja. Kopen. Dan doe je configureer. Configureer, ja. Kijk, en dan doe je de 4e. En dan ook die mods. Ja, de bovenste. Corné Vermeulen! Dankjewel voor het lid worden. Een parkeermeneer erbij. Dankjewel voor de extra bijdrage, Corné Vermeulen. Je kan, als je lid wordt, kan je zelf kiezen hoeveel geld je wilt geven. Als lid trouwens, kan je niet alleen meerijden met het convoy, als er ruimte is. Maar heb je ook iedere maand gratis games in de community post. Volgende week ook weer gratis games. Dus houd in de gaten, een beetje rond de tijd van dat ik ga streamen. Dus dat zijn je voordelen als lid. Dankjewel, Corné. Thanks, man. Oké, dus als ik nu hier op deze klik... Ja, dan komt hij erop. Dan komt hij erop. Dames en heren, zijn jullie klaar voor de Milan Knol trailer skin? Made by Nicky. Vianen. Are you guys ready? Mag ik een ja in de chat? Are you guys ready? Want dit is ongelooflijk. Komt ie! Taboom! Zo! Zo! Kijk hoe gruwelijk, hé. En kijk die fietsdetails. Gruwelijk. Gruwelijk! Bro, stel je rijdt hier echt mee, man. Dat zou toch sick zijn? Dan ben je heel vol van jezelf ook, maar goed. Ja, is toch vet. Is een applausje waard. Ja, is een applausje waard. Ik kan hem nog helemaal compleet maken. Bij die laatste nog een paar dingetjes aan toevoegen. Bij deze? Dan kun je wat extra lampjes voor ondersteunen. Oh. En dan dat rek kun je dan nog veranderen. Moet je wel aan beide kanten doen. Deze of die? Gewoon, maakt niet uit. Ja, dat vind ik het mooiste. Zo, bam. Dan kun je daar tussen de achterste as ook nog een kistje doen. Nou, maar die heeft geen kleur. Of wel? Bam. Die wel. Aha. De achterbumper kan als goed is ook nog. Oh ja, toch. Hoppakee, alles erop. Oh, geen kleur. Spatlap. Links erboven. Nee, die niet. Dat is gewoon de spatlap. Maar... Oh. De bumper zelf. Oh, zo. Vet. Lang. Let op, extra lang. Dit gaat over mijn penis. Dat is nice. Dat laten we erop. Oké. Ja, dat is goed. Dit hoeft niet. Dit vind ik raar. Het geluid is, ja. Let op, extra lang. Dat is vet. Ook al is het niet eens extra lang. Nee. Maar dat weten hun niet. Dat weten ze pas als ze het voelen. Wacht. Oké. Okay. Dit is hem? Ja, in principe wel. Nou, top. Dat doe ik nu bevestigen, hè? Ja, bevestig. En dan doe je kopen. Ja, toch. Je moet hem in 1 van die 2 garages zetten, maar het is leuker denk ik als je... Want
daar moet je hem wel ophalen. Dus je moet. Maar kan ik heen teleporten? Ja. Je kan naar Salzburg. Dat zo meteen vanuit Salzburg gaan rijden. Ja. Goed idee. Ja. Druk je daar. Piep. Okay. Top. Dan heb je die gekocht. En dan moet je eigenlijk gewoon weer gaan snel reizen en dan naar Salzburg. Oké. En dan kan ik hem erachter gooien. En dan moet ik elke keer met de missie moet ik dus ook mijn eigen trailer aanklikken. Je eigen trailer inderdaad. Dan heb je, krijg je bij de... bij de arbeidsmarkt krijg je dan een extra dingetje met ladingmarkt. Voorheen gebruik je dan vrachtcentrum, dan krijg je elke keer gewoon een random trailer. En nu bij ladingmarkt, dan gebruik je altijd je eigen trailer. Ah, oké. Okay. Je moet alleen bij je trailerbeheer, moet je nou nog even trailer aankoppelen. Dat is alles. Trailerbeheer staat in het onderste vakje rechts. Ja. En dan klik je die trailer aan. Ja. En dan klik je op gebruik. Beziek dat beneden. Oh, hier. Gebruik. Ja. Oké, okay, wacht op. Heb je nu automatisch een waypoint naar jouw garage. En dan kan ik hem daar ophalen. Moeten we even repareren. Mee, joh. Hij is nieuw, dus. Oh ja, ik heb een nieuwe. Die vorige was natuurlijk kapot. Ja. Deze niet. Ah, mooi man. Oh, dat is hiernaast ook. Echt. Ja. Zo, dik jongen. Dik man. Hey, Marco Pretpark. Dankjewel voor het lid worden, gast. Welkom, Marco. Bedankt voor je support aan deze meneer. Die heel egoïstisch alles van zichzelf heeft geplakt op een vrachtwagen. Kan ik dan vooruit erin? Ja, is goed. Dus... staat hij ergens... je kan vooruit erin, maar is goed, staat hij ergens buiten? Nee. Ja, lult. Denk links aan de zijkant. Nee, ja, lult. Staat hij aan de voorkant? Ja! Daar. Oh my god! Die was er net al langs gereden. Wat sick! Heel cool. En die kan ik nu erachter gooien? Ja. Ga ik erachter gooien. Ga je eronder, druk je op T en dan... Achteruit. Ja man. T. Koppelen. Draaiende ding. En kabang bro. Dat klinkt heel raar bang bro, want dat is heel wat anders. Maar goed. Kabang. Bang. Bus. Oh, dat is ook weer wat anders. Vet man. Kijk hoe dik. Dus. Oké, okay, cool. Nou, vet. Ik ga een convoy aanmaken, denk ik. Dat is goed. Even kijken. Convoy organiseren. De convoy heet Milan. Wachtwoord. Moet nog even typen. Ik gooi hem hier wel even. Naam. Milan. Wachtwoord. Even kijken wat voor wachtwoord ik doe. Wat is een leuk wachtwoord? Dit is wel een leuk wachtwoord. Ik stuur hem eens even naar jou, Euro. Pok. Ik heb antwoord trouwens, Vexter, van Tim. Ik weet niet of je er nog bent, Vexter. Waarschijnlijk hou je het meeste over aan donaties. Ligt aan de YouTube-overeenkomst. Maar de YouTube-overeenkomst is gewoon sowieso 70-30. Op elke stream is dat. Elke YouTuber heeft hetzelfde. Behalve als je exclusief betaald wordt door YouTube, dan heb je andere percentage. Maar ik heb ook gewoon 70-30. Er is een donatie... Ja, het ligt er ook aan met waarmee je dus betaalt. Als je bijvoorbeeld met een Paysafe kaart betaalt, dan kost het 18% bovenop het bedrag, of van het bedrag voor transactiekosten, 18%. Maar iDeal is 2,8%. Dus
Elk bedrag, dus die 50 euro, daar moet je 2,8% van afhalen. En dan heb je het bedrag wat ik ontvang. Ah, interessant, interessant. Ik snap hem. Oké, zit je erin? Nee, hij is aan het laden nog. Oké, maar dan wacht ik even tot jij erin zit. Yo Milan, welke server is het? Yo Jaden, ik ga het in mijn Discord zetten, man, voor alle leden. Alle leden kunnen meerijden in het convoy. We zijn dat nu even aan het regelen. Een wereld van verschil qua percentages. Ja, dat klopt Chantal. Maar ik denk dat PaySafe Card is namelijk ook 30 dagen processing. Omdat ze dat helemaal moeten dubbel checken. En als het niet goed is, moeten ze daarheen bellen. Ze heeft een heel kut systeem. Maar Ideal bijvoorbeeld wat ik zou staan, PayPal, is wel allemaal veel sneller. Dus dat is allemaal veel goedkoper met transactie. Ik zit erin. Dan heb ik de juiste gekozen. Ik waardeer het, Vexter. Dankjewel, ik waardeer het. Goed. Jasper wil ook joinen, maar ik dubbel check even of ik op hem moet wachten, want hij heeft nog geen Scania. Oké. Goed. Oké, nou. Ik hoop dat het lukt voor de leden om te joinen in de sessie. Zullen we zien wel. Milan, je hebt die kappen boven je wielen op je trailer niet roze gemaakt. Is dat zo? Nee, kan ook niet. Oh, kan ook niet. Hoor ik niet. Deze. Oké, ik ga alvast naar arbeidsmarkt, vrachtencentrum en dan vanaf hier. En nu kan ik lange... Nee, je moet één andere doen. Ladingmarkt moet je doen. Oh, ladingmarkt. Ja, anders dan krijgen ze nog weer een andere trailer. Oh. En hier heb je routelengte. Boom. 143.000. Oh, bro! Dit is zo vet! We kunnen helemaal van Salzburg, Austrieg naar Portugal. Setúbal. Wat een naam. Wie woont er nou in Oh, ik moet even scheet laten. Setúbal. Dit ga ik doen. Dit is vet. Ja, het kan zijn dat als ik neem aan dat degene die allemaal meedoen, dat die redelijk gevorderd zijn in ETS. Want anders kunnen ze natuurlijk niet meedoen. Hè? Dan kunnen ze die rit niet aannemen. Als mensen niet op hetzelfde level zitten. Nee, dat snap ik. Maar dan pech, denk ik. Of zo. Ja, ik zou niet weten wat hoe ik het moet oplossen dan. Kijk eens even! Hij heeft hem ook! Hoe toeter ik? Fuck, hoe toeter ik ook alweer? Had ik niet ingesteld, hè? Toeter. Of wel? Dat weet ik niet. Kut, sorry. Ja, ik heb alleen de trailer genomen, hoor. Ik denk Giel niet. Ik denk ik laat de vrachtwagen voor jou open, maar... Ik druk op knopjes. Ik ben bang dat nou iedereen met dezelfde auto gaat rijden. Ja hoor. Ik zie Sander ook al komen. Die gaat nu heel veel van jezelf zien. Even toeter, waar staat toeter? Toetsen en knoppen. Toeter is klakson, hè? Ja, klakson. H, ja. Of... Ja, je hebt klakson en je hebt H of N. Je hebt ook luchtkoren natuurlijk. Ja, ik heb hem. Hey, Andy van... Andy? Andy Kant. Van Lierde. Dankjewel voor de lid worden, man. Dankjewel voor een parkeerbord zijn. Thanks, Andy van Lierde. En MMGV, jij ook natuurlijk. Dankjewel voor het lid worden. Welkom, welkom. Parkeer je auto gezellig hier in een virtuele parkeerplaats. Wat niks waard is, maar wat er wel bestaat, maar wat virtueel is. Kijk nou! Ja, nou voel ik me bijna een beetje buitengesloten dat ik een blauwe vrachtwagen heb. Ja, inderdaad. Ja, maar dan moet je naar hiernaast zeker, of niet? Nee, ik kan het wel even snel regelen hoor, daar niet van. Ja, want we zijn er nog niet allemaal, zie ik.
Oh, ik zie er in de verte ook alweer een. Wat goed dit. Het is roze woensdag vandaag in de Eurotruck, inderdaad. Oh, wat goud. Dan moet ik van iemand veranderen dan, hoor. Echt, het moment dat Eurotruck toelaat dat je met 20 man kan rijden, of 30 in één server, dat is denk ik het beste moment ooit. Ik denk niet dat ze dat ooit gaan doen. Nee, maar dat er ook nog geen modders bestaan die dat hebben gefixt of zo, weet je wel, met servers. Jawel, er is, je hebt gewoon de hele externe Truckers NP. Truckers NP? Ja. En daar heb je dat je met... Daar kun je met honderden rijden. Je lult. Nee. Ja, oké, okay, maar dan rijdt iedereen door elkaar en zo. Je hebt niet een eigen server dan. Je kan wel een eigen server doen, dat kun je met veel meer, maar... Dus ik wacht even op jou. Ik zit hier ook met 3 mensen en dan inclusief jou. Dus dat is 4. Waar is de rest dan? Hij zit al vol. Dus misschien dat mensen nog niet in Salzburg zijn. Dat kan. Even kijken. Oh ja. King Gaming zit in Rotterdam. Racing Joey zit in Gras. Jij zit even in Dresden natuurlijk. Jaap die zit in Linz. Komen jullie allemaal mijn kant op? Wacht even. Ik moet. Het zal wel top zijn natuurlijk. Je kunt je eigen server event krijgen, maar dan moet je wel VTC hebben met veel leden. Ik weet niet wat VTC betekent, gast. Wat betekent VTC? VTC. Ja, dat weet ik ook niet. Ik heb Truckers NP nooit gedaan. Ik vond het allemaal. Ja, tenminste één keer, maar ik vond het veel te druk en laggy en. Oh ja, met 100 man snap ik wel dat het een beetje laggy is, maar ik denk met 25 man, dus dan denk ik nog wat te doen. Ja. Yo, dat je dan 25 van die roze trucks hebt. Oh wacht, ik doe deze even uit. Wel een mooie vrachtwagen, Milan. Hé, hey, dankjewel Nieuws. Shoutout Nick daarvoor. Mikaak, joh. Wat een detail. Kijk ook erbovenop. Een roze kop nog. Ik weet ook niet eens waar je deze foto hebt gevonden, gast. Ja, Google. Je hebt gewoon Milan Knol gegoogeld. Ja. En toen kwam dit als afbeelding. Ja. What the fuck? Ik google mezelf te weinig. Anders had ik hem al lang weggehaald. Nee, is leuk, man. Ik wilde juist wat oudere foto's op de vrachtwagen. Want ik denk, ja, je staat al heel groot met een redelijke huidige foto op de trailer. Ja, dat is waar. Dus. Ik heb echt een hele enge arm ook hier. Mijn linkerarm, nou, nu kijk eens rechts, maar mijn linkerarm, die heeft helemaal zo'n lijn. Zie je dat, Chad? Ja. Zo'n ader heeft die helemaal lopen. Het komt omdat ik volgens mij toen net had, wat had ik gedaan? Gerend of zo, denk ik. Ik weet niet wat ik had gedaan. En als ik beweeg of sport, dan worden mijn aders altijd heel erg dik. Ja, precies. Sporten, ja. Misschien heb ik ook gewoon een berg beklommen. Niet letterlijk gesport. Ja, ik heb wel een tijd gesport. Maar, hè? Dat kan ik me ook niet meer herinneren. Maar goed, die foto kan ik me sowieso niet meer herinneren. Zullen we gaan? Ja, ik ben eruit. Dus jij moet leiden, want jij hebt rit aangenomen, is goed is, hè? Ja. Ook moet ik voor? Ja, want jij moet als eerste de vracht aannemen. Oh, spannend. Nice. Goed. Nice, man. Waarom heb ik regen en jij niet? Oh. Shit, ik reed bijna weer tegen iemand aan. Ja, je staat je bocht ook helemaal af. Yo, Milan, wat zijn je settings van je stuur? Letterlijk gewoon Google Eurotruck Simulator en dan stuur. En dat was het. En dan die settings overnemen. Doet die Mulder zegt precies wat ik denk in de chat. Milan droomt vannacht over zichzelf op een vrachtwagen. Helemaal waar. Ik had precies in gedachten vanavond als ik in bed lig met Elisabeth. Denk ik aan een vrachtwagen. En dan ga ik daarover dromen. Zeker waar. Zeker waar. Ik had echt die overtreding er trouwens uit moeten zetten. Die boetes en zo. Maar goed. Met de vlam in de pijp reed ik met een knolwagen. Pipa bado, met de vlam in de pijp.
Hippa bro. Volgens mij als je hier rijdt, dan rij je niet door rood. Kijk, zie. Cheat. Oh, ik moet even mijn ruitenwissers aan doen. Het regent hier ook bij mij nu, hoor. Mooi. Hoezo mooi? Dan weet je wel dat je rustig aan moet rijden, hè? Want die kan uitglijden. Ja, je weet wel tegen wie het hebt, hè? Milan Knol met een eigen vrachtwagen. Ja. Ik zal ook niet promineren, waarom ik dat zeg. Oké, dus dan doe ik nu enter en dan doe ik ladingmarkt. En dan klik ik dus weer diezelfde aan. Ja, als het goed is, is die dan geel online en dan... Ja, dan doe ik neem opdracht aan. En dan staat de lading klaar en dat, dan ga ik mijn eigen ding gebruiken. Ja. Maar hij is groen, maar ik heb al iets achterop. Snap wat ik bedoel? Oh, inladen overslaan. Enter. Vracht wordt ingeladen. Oh. Waarom staat bij mij, je hebt een ongeschikte trailer terwijl ik precies dezelfde heb. Oké. Okay. Ja, mijn is ready. Dat nou weer. Weet je wat ik wel mis in mijn vrachtwagen nu? De elektrische camera's. Oh ja, die heb je bij deze niet, nee. Heb je die bij Scania niet? Nee. Daar zijn ze wel mee bezig volgens mij, maar ik rij heel even aan de kant, want ik ben bang dat ik een andere trailer moet halen. Wil deze persoon naast mij... Can the person next to me please rij? Ik heb no room. Gielde. Gielde Meijer. Can you rij? I have no room. Hey, dank Sjeun, hè. Gast erop, zegt hij. Lekker man. Kijk, dit is top. Nou heb ik ruimte. Ik wacht wel even op de rest. Ik wacht hier wel even bij DAF. Want rij je een DAF, dan ben je maf, heb ik geleerd. Ik had wel een mod met digi-spiegels. Oh, nice. Echt waar, Red Panther? Misschien moet ik die maar even aanzetten volgende keer dan. Dat is wel nice. Ja, maar ik vind dat heel nice als dat van die digitale... Ik wil het zien, cameraatjes die dan terugkijken. Helemaal met een vrachtwagen met een dode hoek. Is dat gewoon echt een soort upgrade, een soort patch. Zet de volgende stream Elisabeth op de trailer. Ik doe liever real life Elisabeth rijden. Kunnen jullie even allemaal naast elkaar gaan staan voor een screenshot voor de thumbnail, zegt Jasper. Wat denk je dat ik aan het doen ben, Jasper? Denk je dat ik aan het werk ben of zo? Wat is dit nou weer? Dat is echt een tering goed idee, man. Oh, spiegels afstellen. Ik moet even snel een andere trailer halen. Oh ja. Zo. Dat is nice. Voorkant, dat boeit niet zoveel. Oh. Dit is wel niet goed. Ik pas tegen iedereen aan. Zo. Prima. Goeie man. Iemand zei... Stoel afstellen. Oh, je kan ook meer naar achter. Ah. Oh, dit is nice. Hallo? Kan ik je shift al overnemen? Mijn shift overnemen? Ja. Nee, schat, ik ben nog niet eens begonnen met mijn shift. Ik ben op iedereen aan het wachten. Wacht ik nog wel even in de... Wacht ik nog wel even, ja? Nee, dit is serieus. Wat? Ik heb ook mijn coolbox. Wat zie ik binnenlopen? Wat keer, hè? Wat heb je meegenomen? Is dit voor werk? Ja, dit is mijn bakkie. Oh, is je bak. Moet de hele dag nog. Hoe gaat dit open? Ach! Nou. Ja, voor mij, hè? Dit is mijn coolbox. Kano's, voor op het werk. Kaas, voor op het werk. Ja. Brood. Ja, ik voorzicht. Oh, hij is open, sorry. Brood, pak melk, dat past er niet in. Focus drink. Ja, ik dacht even reclame maken. Oh, even reclame maken. Kijk, ik ben nu een beetje op drukker.
Ja. Je bent wel een moddertrucker die ik wil modderfucken, ja. Nou! Doe normaal, man! Oh, dat is meer piep. Maar... Ja, ik ben van mijn check af, dus ik doe het anders ook. Boze knol BV. Mooi, hè? Shoutout Richard. Nee, je ziet het een beetje. Cool, man. Maar wanneer mag ik dan? Wil jij nu al rijden? Deze heb ik dus opgezocht in de schuur, hè? Die moest ik hebben. Ja, wat heb je ook op je kop, man? Nou, tot s'nachts. Wil je nu rijden? Oh, want we zijn nog niet begonnen, maar je mag wel rijden nu. Want we moeten daar... Hier, de GPS staat daar linksaf. Kijk maar even. Wil je dat? Kijk, dit is mijn eigen wagen. Ik ga nog wel even checken, pielen, joh. Kijk. Maar ik weet niet of iedereen al klaar is, want ik zie nog wel mensen bij de dealer. Ik nog niet, maar ik kan nog wel eens rijden, maar zo meteen. Ik kan wel even... Wil je zitten? Ik neem je bloed serieus, jongen. Wil je rijden, schat? Best wel. Schat, wil je rijden? Ik prik gewoon met dat tandenstokertje in mijn tong. Dat is levensgevaarlijk, joh. Ja, eventjes. En dan moet ik weer verder, sorry. Ja, nee, dat is goed. Nee, maar gaan we nemen plaats. Ik weet niet hoe het werkt. Ja, nee, Euro is aan de lijn, dus die kan jou even helpen. Nick is aan de lijn. Ik heb speciaal... Oh, wacht even. Doe de dingetjes uit, niet af. Oh, op. Nee, die kan wel blijven. Hoor je het? Hallo? Hoor je het goed? Hey. Strijders. Goedendag. Wacht. Waarom is ik een bril, man? Ik zie alles dubbel. Ja, dat doe je die auto. Nee, dat hoort erbij. Oh shit, jongens, wacht even. Wat is er? Ja, ik heb nog mijn schoenen aan in de cabine, man. Ja, die moet je schoenen allemaal aanhouden. Waarom? Nee, omdat je pedalen, want anders is het pijn aan je voeten. Oh. Schoenen, nou. Ik heb ook schoenen aan, dat is veel fijner. Dan ben je niet een acte. Nee, ja, dat bepaal ik zelf wel. Ach, wil je even die mollenlamp op mijn kop even uitdrukken alleen? Mollenlamp? Ja, dat is voor mijn ingedrukt houden. Want dat, dan zie je mijn... bekende opdracht, ik zie zijn hele niet. Wat hoor ik? Oké. Hou die handschoenen aan, joh. Oh ja, wacht even. Joh. Niks op in je menu. Daar zie je niks. Moet die dat ding... Ik zit normaal heel dicht bij mijn stuur, maar dan heb ik dat ding in mijn mond. Ja, ik kan hem misschien wel hier doen. Ik zit maar dicht op het stuur. Zo dicht op het stuur? Yes, sir. Moet deze wat dichterbij? Heb jij de DLC van Iberia? Wat heb je? Wie praat er allemaal tegen mij? Heb je? Ja, ik praat tegen Sander. Oh, sorry. Ja, oké. Okay. Die van Iberia. Oh, van Iberia. Yes. Ja, oké. Okay, nou, even... wel als je zo gaat praten. Even voor alle duidelijkheid, ik moet niet hard praten. Ik zie zoveel dingen nu dat ik niet eens weet weer wat gas of ho is. Die kwam ijzig dicht langs Mineen, jong. Die is niet bang. Maar ik... Rechts is gas, links is rem. Ja, maar ik heb van alles in mijn hand, in mijn voet. Allemaal hier is beweeg van alles. Oké. Okay. Ja, maar dan niet meer. Oh, ik krijg nu al kramp in mijn teen. Wacht. Wat is het gas? Wat is normaal gas? Ik kan niet met dit trappen. Hij staat veel te dichtbij. Nou, dan moet je het verder weg doen. Oh, dit is echt, jongens. Oké. Okay. Nou, geef maar gas. Is dit... Oh! Ik zie... Nee, zo'n cabine is veel te breed. Ik kan... Je hebt ook een trailer achterop, hè? Ach, je... Nou... Hier moet je links. Is er ook een knipperlicht? Of... Ja, de knipperlicht is deze. Oh, daar moet ik ook nog op letten. Oh, wacht even. Wat is rem? Hey! Wat is de toeter? De toeter is deze. Wacht! Wat is rem? Je hebt al een rood licht. Oh, ik moet veel te veel. Respect voor alle chauffeurs en chauffeuses. Oké, okay, links afslaan. Dat is die knop. Oh, dit is link hoor, jongens. Ik wou echt vrachtwagenchauffeur worden. Kijk, maar... nu staat hij aan. Dit is de toeter. Oh, doe eens. Doe maar. Nee, jij, want ik kan het niet tegelijk. Oké. Okay. Maar nu weet je niet of het groen is. Nee, op goed geluk, jongens. Nou, rij maar dan. Nou, dat ging best goed. Welk land zijn we? Je bent in Oostenrijk. Je gaat nu naar Portugal. Oh, mooi ritje, jongens. Ja, dat is wel een aardige rit, hoor. Prima. Is het ook altijd linkerbaan? Of moeten we rechts blijven? Oostenrijk, ja, wat jij wil. Nee, dat snap jij niet, linkerbaan. Het is gewoon van dat je door moet gassen. Oh. Jij niet tegen de richting in. Nou ja, je ziet hoe hard je mag. Hoe hard ga ik? Nou, dat zie je daar op het dashboard. Ik ga bijna hetzelfde. Dat betekent... Oh, wat is rem? Nee, mijn hele kanaal gaat ervoor, man! Nee!
Mijn hele ding schoof naar voren. Wouter, AFCA, wat doe jij? Mijn hele vrachtwagen. Sorry jongens, sorry, ik praat. Je moet alleen je tenen gebruiken. Och man, ik trapte bijna door de muur heen. Ja, je hebt dat hele pedaal naar achter geschoven. Sorry. Oké, wacht even. Oké, heb ik schade? Hoe weet ik dit? Gewoon rijden. Oké. Ik betaal wel. Och. Lekker man. Oké. Oh ja, ik heb ook nog spiegels. En weer rood licht? Nee joh. Pizza. Oh. Ik ben wel heel blij dat ik nog normale spiegels heb en niet die cameraatjes. Dit is geen camera, lieverd. Wat dan? Het is gewoon een normale spiegel. Dat zeg ik. Oh. Ik ben heel blij dat ik die nog heb en niet die camera's. Ik hou niet van dat hippe gedoe. Volgt GPS, hè? Ja, moet ik ook nog op kijken. Oh, wacht, er komt een bocht. Deze rechts. Ja. Deze. Ik kan dat niet. Doe jij dat maar. Jij bent even assistent. Hij staat nu aan. Oké, maar wat is er een rem? Midden of links? Links. Oh ja, links. Oh, dat is normaal. Bij mij ook, bij mijn auto. Ik ga niet achter. Je hebt zelf er ook gewoon nog een schakel. Ja, maar het is weer even wennen in zo'n cabine. Oeh, ik krijg een beetje bilzweet van de spanning. Komt het door dat alpaca kleedje onder me? Niet. Ik voel me echt. Oh. Heb ik ook zo'n slaapplek achter me? Overtreding, ja. Rijden zonder licht. Oh, sorry. Is dat L? Nou, het is nog licht. Hé, zie, ik had mijn lampje op mijn hoofd aan moeten hebben. Ah, dat telt het niet. Oké? Is licht L? Is goed is wel. Is goed is wel. Ja. Ik kijk... Wouter, ik ben er! Wouter heeft mij net geschampt. Jouw richting wijst daar nog aan. Ja, dat hoort. Wacht. Wil jij dat stoere knippertje doen? Want vrachtwagenchauffeurtjes en chauffeurs altijd doen naar elkaar als je inhaalt. Vind ik echt stoer. Ik wil ook dat kind echt meemaken. Doet hij dat? Kan je zien rechts. Oh, ik word helemaal duizelig ervan. Nee, ik zie niks. Nee, ik denk dat ik het niet heb verdiend. Oeh, yeah, baby. Met de vlam in de pup. Schat, er is ook iemand lid geworden. Nu ook in de gaten houden. Dat kan ik niet, man. Ik krijg een error hiervan. Goed bezig, Elisabeth. Ah, oh, dank je. Wie zegt dat? Ga je ook een dagje meelopen met Dodruk Tim? Ja, dat wil ik wel, hoor. Maarten zegt dat. Dat wil ik wel. Oh, wacht even. Boek hier af? Nee, nog niet. Dat wil ik wel, maar ik kan... Ik praat te veel, denk ik. Dan... Ik ga even koffie zetten, ja? Ik zie je zo. Nee! Succes. Oké, wacht even. Kom allemaal wel goed, Elisabeth. Oké, dankjewel. Bedankt voor het vertrouwen. Moet ik hier eraf? Nee, hè? Ik weet het niet. Nee, dat moet ik niet. Nee, verderop. Dit vind ik in het echt ook altijd lastig. Als ik op de snelweg zit, weet ik het ook nooit. Je moet gewoon rechtdoor blijven gaan. Iemand je zeggen... kan beter rijden dan Milaan. Oh, dank je! Ik weet niet wie dat zegt, want ik kan niet op dat scherm kijken. Want ik ben dat even is, mee... Maarten Jongkind. Oh, dankjewel. Daarvoor. Bedankt. Ik heb gewoon assistentie. Oh, hey, wacht, ik mag hier maar 80. En gaan we ook nog een lekker woordje bal halen bij de pomp? Of doen we dat nu even niet? Ja. We hebben 2640 kilometer de tijd om dat te doen. Oh. Nee, dat zei ik zelf. Maximus, die zei je kan beter rijden dan Milaan. Hey, what the fuck, bro? Hey, Dim en jij, niet in mijn cabine zo praten. Normaal gesproken is dit een rit waar je 4 dagen over doet. Echt? Oh, ja. Heb je dan niemand mee? Nee. Oh ja, dan kom je helemaal tot jezelf. Kan wel. Maar... Nou, oh, wacht. Oh ja, goed zo. Doe maar eventjes. Oh, wat gezellig. Wie ben jij hier naast mij? Ben jij dat? Nee, Wouter rijdt naast je. Oh ja, ik kan het allemaal niet tegelijk. Ik rijd een beetje achter je. Oh, rij ik een beetje recht op de weg, of niet? Nou, zo goed als. Ik vind dat je het akelig goed doet. Ja, jij kent... Ik moet zeggen, je eerste kilometers zijn beter dan die van Milaan. Oh, dank je. Je komt vast door mijn brilletje. Ja, en je outfit, hè, dat telt ook mee. Ja, en vlechtjes, want ik heb echt... Nou, voor de laatste keer was ik op de basisschool verkleed als Pippi Langkous. Toen had ik 2 vlechtjes. Die heb ik speciaal voor... Oh, je ziet. Kijk hem gaan. Doe eens dat knip. Ik weet niet wat ik moet doen. Dat is volgens mij deze. Zo, tuut, zie ik ze wel eens doen. Vind ik dat zo stoer? Oh, hij gaat een beetje... Wouter, je ging een beetje op de vluchtstrook. Oh, 95. Hebben we ook flitsmeister aan, of niet? Nee, gewoon gaan. Toen komt er nog meer, man! Hallo, achter me! Dat ben ik. Dit is mooi, maar hey, wat doet hij nou weer op die prachtwagen, joh? Toeteren. Ja, hoe dan ook weer? Knop, X, ja, ik kan het niet gelijk zonder... X. Ja, ja. Jongens, ik... Dat is mijn vent op die wagen, joh.
Nog eentje, joh. Nog een keer. Nee, ik moet niet af. Het gaat de kat. Waarom al die knollen erop, man? Ik dacht dat er maar één zo'n vrachtwagen was. Ik krijg gewoon kwel in mijn mondhoeken. Er zijn er 4, 5. Nou, joh. Wat vervoeren wij eigenlijk? Verdovende middelen of wat zit hierin? Oliefilters. Oh, oliefilters. Mooi, man. Ja, klinkt niet heel spannend, hè? Maar met hoeveel Racing Joey ben ik? Maar wie zit er? Hij doet dat. Ja! Oh, dat zag ik nu niet. Oh, wat leuk. Wat was het ook weer? Links, rechts. Ik weet, Sander die heeft in ieder geval niet de DLC, dus die rijdt denk ik niet mee. Dikke BMW, jongens, op links. Oh, shit. Wat is Audi? Oh, wat komt er allemaal langs me heen? Wat is dit? Die rijdt ook in het midden. Ja. Hé, hey, gek! Aan de kant jij. Nee, niet mijn maat rammen. Oh, nee, schat! Ja, hij mag dat niet doen bij hun. Schat, je moet toch opzij dan als dat gebeurt en remmen? Ja, hij hoeft niet hem te rammen met zijn wagen. Hij keek niet goed in zijn spiegel, maar jij moet ook reageren. Ja, dat deed ik ook, maar ik kom voor mijn maat op. Nou, waar is die? Ik hoop niet meer dat hij er nog is. Dit is allemaal schade gereden nu. Wat krijg ik dan? Ja, niet zo'n klein beetje. Kost me weer een ton. Nou, schat, ik betaalde je toch. Hij doet het nog wel. Ik heb wel een trilling op het stuur. Maar waarom ramde die jou? Ik wil dit ook. Oh! Dat was hij niet, hè? Je moet trouwens ook nog even Brandon Worps bedanken voor het lid worden. Brandon Worps, bedankt. Ik kan niet heel erg goed opletten. Oh, ik heb echt respect voor vrachtwagenchauffeurs en chauffeuses. Ik ben wel eens mee geweest met de vrachtwagen. Moest ik vleesafval wegbrengen in België. Ook smerig. Ja, stinken, joh. Snelheidsboete, schat. Nee. Gaat niet bijna eentje op zijn kant? Nee, wacht even. Ik ram wel af. Ze kunnen me niks maken. Kijk, wie komt mijn wagen? Dat is echt smerig. Ja, en dat was dan in de zomer. En dan moest naar België. Ben ik dat dan? Wie rijdt er 100? Twee. Nee. Ja, maar ik kan er toch niet verstaan. Wacht. Er komt ook... snelheidsboete. Oh, wacht. Zie je knipperlichtje? Ja. Hoe gaat dat uit? Nog een keer? Oh, ja, ik weet het! Ik rijd 80, hè? Ik weet niet wat hij wil doen. 85. Ja, dat mag toch altijd. Je mag 6 kilometer tanken. Ja, ik rijd 90 gewoon. Ik vind het goed. Ja, ik denk... Stoer. Anders zijn we zo meteen na de stream nog bezig met deze rit. Heel zacht, hè? Ja, ik word een beetje bang voor die politie. Krijg ik altijd zenuwen van. Ah, nee, joh. Gewoon aan de kant rijden. Ik betaal de... Oh, maar mijn pedaal die gaat weer naar voren. Vergeet niet zo meteen... Je trapt dat ding elke keer weg. Ja, maar dan komt dan ook heel krampachtig rijden, hè? Oh, goed dit, man. Maar wat zei ik nou? Oh ja, dat slachtafval. En toen mocht ik die wagen losschroeven. Toen ging die zo omhoog. En dan moest ik zo draaien. En toen kwam er sap uit, dacht ik. Want ik wist helemaal niet wat erin zat. En ik zeg, oh, sap. Ging die klep open. Nou, ik zou er veganistisch van worden. Moet eraf. Ja, deed ik. Ja, dat is echt wel heel erg smerig. Het stinkt zelfs al als je erachter rijdt, dus... Ja, daarom. Maar goed, ik heb dus echt de verschrikkelijkste dingen gezien. Van lieve kleine diertjes. En toen heb ik wel echt 2 weken geen vlees gegeten. Dat snap ik, ja. Maar toen was ik het ook wel weer vergeten. maar goed, dat vind ik wel echt heftig. Want dat gebeurt natuurlijk ook, ja. Als je in de zomer die dingen wel eens ziet rijden en dat rijdt je erachter, ja, dan... Meurt dat verschrikkelijk. Wouter, wacht jij op mij? Of hoort Wouter mij niet? Een beetje gast erop, hoor. Oh ja, oké. Okay. Ja, ik ben er nu best op. Oh, ik krijg echt helemaal kramp in mijn vinger, man. Gewoon ontspannen, schat. Ontspannen. Ja, hoe? Ik heb nog nooit op een vrachtwagen gereden, man. Ik heb er wel bij gezeten. Maar toen vond ik het ook zo leuk, ja, dat ze dat knipperen gaan doen. Toen dacht ik echt, wow, dit is mijn droom. Dit wil ik ook worden later. Ah, dat is nog maar 5 jaar geleden. Ja. Ik rijd 90 nu, hè. Wat een geweldig vrouwtje heb je, Milaan. Ah. Ik snap niet dat je altijd zo op haar zicht. Wie zei dat? Wie heeft er wat gezegd? Ik kan het niet lezen. Heb je de tekst gelezen? Ja. Dat je zit altijd op mij af te geven. Dat doe ik helemaal niet. Nee, nou... Ik weet, dat is ook je eigen onzekerheid. Dat is niet erg. Wacht even. Oké. Okay. Ik vind dit heel eng, maar dit vind ik met mijn eigen autootje ook eng langs de vrachtwagen. Die richting wijst nog aan. Ja. Of...
Ja, oké. Okay. Thanks, Vexter, voor de donatie. Ja, super lief, dankjewel. Scoopie erbij! Zag je dat? Zag je niet, hè? De vrachtwagen. Ik weet dus niet of ik langs mijn vrienden de hele tijd aan het rijden ben. Wat is ook een knipperlicht? Nee. Oh nee, dat is geen knipperlicht. Degenen die meerijden, die hebben allemaal roze truck, dus... Oh, dit is knipperlicht. Oh ja. Oh, we zijn... Oh, al die andere vrachtwagens zijn dat niet. Nee. Ik heb motorstoring. Ja, want ik rij helemaal niet hard. Nee, je had, hij viel net uit, omdat je schade hebt gereden, dus je hebt nu motorstoring. En wat moet ik nu doen dan? Niks, je kan, niet, je kan niks. Oh, maar dit is best 84 is wel goed. Ja, je kan wel weer, maar hij valt af en toe uit. Oh, maar dat is goed, want ik kom hier... Oh, wacht even. Gewoon een kwestie van gas blijven geven, dan gaat de motor vanzelf laten. Het is een kwestie van geluk. Mooi man. Oh, kniplicht. Hé, wat doen hun hier nou weer? Ga ze de kant, joh. Je had gewoon rechts in. Ja, joh, ik ben niet bang, hè. Oh, uit. Je mag hier 80, wat rijden hun? Ja, die moet even wachten. Oh ja, ik heb een trailer. Rem. Ja? Spannend dit, man. Ik vind het echt mooi. Oh, ik ga echt gewoon elke keer nu zwaaien als ik vrachtwagen zie rijden. Eerder ging ik ook op viaduct staan. Volgens mij is dat heel gevaarlijk. Maar dan ging ik zo doen dat ze moesten... Wow! Ah! Wow! Wow! Dat kwam doordat mijn vriend me ingereden. Ik vond het... Oh nee, wat moet ik nu doen? Achteruit, die ging zo hard erlangs. En ik let er niet meer op. Wouter, what the fuck, man? Wouter! Ga Wouter kicken. Oh, ik kreeg gewoon snot van aan mijn neus van de spanning. Wacht even. Oh. Oké, hoe ga ik naar achter? Ja. Rem, nog een keer indrukken. Oh, ingedrukt houden? Ja. Wat bijzonder, met de rem naar achter. Oh, ik tril! Oh, ik zit rechtop. Sorry. Baltrak. Ja, dit kon ik echt niks aan doen. Want dit kwam echt door mijn collega. Maar die neem ik het niet kwalijk. Nou. Kan hij nog diep verder? Oh nee. Hij wil misschien wel tegen me racen. Kan je stuur loslaten, hè? Dan gaat hij weer recht. Ja. Nee, dan... Bram, ga eens op de weg. Hij is op jou aan het wachten. Ah, wat lief. Oh, moet ik hier... Nee, ik moet er hier niet af. Bram, we gaan nu naar links. Wacht even. Er zit wel een auto, maar die wacht me even. Ik wacht namelijk ook altijd voor vrachtwagens als die zo voor me gaan. Ja, bedankt Bram. Maar Bram, is die ook hier aan de lijn of niet? Nee, alleen ik ben er. Oh, dat vind ik ook gezellig hoor. Maar ik dacht misschien durft de rest niks te zeggen. Oh, wat erg dit. Maar kan ik het dit halen of uitspelen of hoe werkt dit? Uitspelen? Nee, dat kan nooit. Ja, je kan in theorie, zou je kunnen zeggen, als je alle plaatsen en alle wegen hebt ontdekt, dat je hem dan misschien hebt uitgespeeld, maar... Maar, hoe lang zit jij al? Hoe bedoel je? Met dit spel, met deze game? Met deze game? Oh, dat is al een aantal jaar. Krijg jij dan geen aanbijen? Nee. Als je zoveel zit... Ik zit in mijn echte leven ook, hè, de hele dag in een vrachtwagen. Maar, ja, daarom. Krijg je daar geen aan bij je? Nee, daar heb ik geen last van, nee. Oh, nou, dan ben je wel echt een prof. Maar ja, ik dacht dat als je zoveel zittend werk doet... Ja, ik zit nooit. Ja, als ik naar het toilet moet. Maar... Nee, nog bij. Nou, maar ik zit ook minder nu tegenwoordig, hoor. Linde, hoe vaak strek je de beentjes? Ja, bij elke klant. Maar dat verschilt dus. Ik rij machines en die moet ik zelf lossen en laden en dat soort dingen dus. Oh, heb je dan ook echt hele zware dingen? Ik heb geen licht meer. Ik heb geen licht meer. Ja, wat gebeurt er? Denk even, dan is die uitgevallen. Oh, hij is er weer. Oh, ik moest even opladen. Het is elektrische, denk ik. Even kijken. Even kijken waar je zit. Want als je in de buurt bent van een grote stad... Ja? Oh, sorry. Dan... Je zou in theorie, even kijken hoor, ja, dan moet je nog wel proberen een stukje verder te komen, anders ga ik terug. Zometeen kun je op, wat is het, F6 volgens mij, of F7? F6 of F7, schat, waar zit dat? F7, dan kun je dan eventueel naar een garage. Dan word je naar een garage toegespot, kun je daar maken. Oh, daar is het.
Maar is er een kans dat ik kan overleven? Nog ja, maar het is wel heel irritant rijden. Je moet nog 2300 kilometer als die elke keer uitvalt. Hoe lang duurt dat in het echte leven nu? In game ben je wel even een tijdje bezig. Ja, en dat is? Hey! Jason Joey! Met een langzaam tempo ben Oh, sorry. Ik geef wel even gas. Ja, voor mij stond oh, deze gaat heel snel. Voor een paar honderd kilometer of zo. Oh, wat gaat die nou weer doen? Oh, die is maar. Die denkt, dat is een gekke wiefer. Die zit maar. Oh, wacht, dit is wat. Wat is het? Oh, ik ging ook ineens op de rem. Sorry! Ah, Wouter. Ben je weer? Uh-oh. Uitgevallen. Upsie. Oh nee. Wouter! Wow, allemaal borden, wat kreeg ik? Wouter heeft 10 leden gereden. Nou, waarom klink ik zo? Wat je dan zegt, Wouter! Wouter! Bedankt! Bedankt! Voor? Voor de leden. Wil jij eens even de chat lezen? Want ik weet natuurlijk niet wat iedereen zegt. Dat kan niet. Ik krijg 85. Ach, hier, weer zo'n elektrisch ding. Op links. Remmen. Ja. Oh, sorry! Ik zie hem achteruit en ik spiegel een crash. Sorry. Dat was mijn collega. Of was ik dat? Dat was mijn ding dat. Zo klinkt mijn auto ook een beetje als ik vergeet te schakelen. Nou, hij loopt nog wel op, jongens. Ja, maar als ik jou was, zou ik zo meteen... Ja, rustig! In Zurich naar de garage gaan. Ja, ik doe het wel. Jij bent de bro? Dat alpaca kleed schuift van de stoel af. Oh, ik moet hier helemaal naar een bescherpe bocht. Wacht even. Oh, sorry. Waar gaan we precies heen? Bregens. Brent. Wat betekent dat? Bregens, dat is een plaats in Zwitserland. Oh. Nou, ik ben benieuwd wat ze daar hebben. Oh nee, want ik moet... Ik zit er een beetje vast in de tunnel. Welke moet ik af? Links. Oei! Zie je wel, dat kan ik wel, man. Ik keek alleen niet in mijn spiegel. Wat verdorie, joh. Ik ga mijn werk hier ook voor maken, maar dan wel in het echt. Denk ik. Oh, wacht, er knipt nog iets. Nee? Kniplicht. Ja, oh ja. Ja, die moet lekker even echt boeven. Die moet gewoon boeven gaan vangen. Afval. Oeh! Sorry, echt. Achter mij rijden is gevaarlijk. Ik zou het niet doen. Oh. Ah! Zie die kap van mijn vent langs dan, man. Oh, ik doe de hele tijd hier de knipperlicht. Wacht even, waar zit dat ding nou? Oh, hier, wacht. Wat is gas precies? Ja, komt er wat op links? Ja, ik zie niks. Ja, maar wacht jij maar even. Sorry. Milan Knol, google maar even. Ik ben rechtdoor. Zo hé, jij bent wel goed hierin hoor. Dit is knipperlicht, hè? Oké. Ja. Oh, malfunction. Weer. Heb je niet een reparatieshop? Ja, dat heeft hij net gezegd. Dan moest ik op F7 doen. Ja, maar dan kun je dat niet repareren. Ja, jawel. Dan word je gelijk naar de garage gebracht. Maar in Zurich is een garage. In Zurich is een garage. Heb je knipperlicht gedaan? Die andere. Nee, die andere. Nee, nu niet meer. Hoe hard mag ik hier? Hij is over 50. Bram, waarom staat dat zo groot daar? Bram 200? Heeft hij de hele berg? Ja, oh, ik denk die heeft zo'n Hollywoodberg. Oké, nu moet ik rechtdoor. Maar waarom is de rest niet aan de lijn? Dan wordt het heel druk. Milan! Waar moet ik heen? Oké. Volgens mij moet iedereen zijn geluid thuis achter zetten. Dat hij nogal een zware stem heeft. Hier mag je ook maar 50, hè? Uit. Staat die de hele tijd al aan? Ja. Oh, dat zie ik niet eens. Ik heb Huh?
Oeh, jongens. Je voelt je wel, als je in een vrachtwagen zit, heel machtig. En dat bedoel ik niet nu hier, want ik voel me echt levensgevaarlijk. Ongevaarlijk projectiel. Maar als je echt in een vrachtwagen... Ja, dat woord zocht ik, maar dat komt van me. Bedankt. Bedankt. Bedankt als je dus assistent. Ja, soms wil ik gewoon wat zeggen, maar dan ga ik te snel. Versla ik gewoon wat woorden over. Maar toen ik dus in die vrachtwagen zat, voel je je zo machtig, groot. Mm-hmm. En dan dacht je echt, ah, kleintjes. Ik ging bij iedereen bij die auto's naar binnen loeren. Dacht ik echt, wat doen jullie daar voor vieze dingetjes? Ja. Want je ziet alles. Neuspeuteraars. Liefdesstelletjes met bepaalde handelingen. Mensen die brood eten en alles eronder kruimelen. Van alles zag ik. Kinderen die niet in de gordel zaten. Oh, ja. Oh. Oh. Wat was ook weer die toeter? Dat. Ziet hem gaan, hè? Yo, thanks Red Panther. Ja, iemand heeft jouw zwaarlicht achter jou aan, zie je dat? Ja, dat ben ik. Achter jou heeft zwaarlicht aan. Dat is hij. Ja. Dat is mijn collega. Dat is je collega. Wat gebeurt hier? Ja, nee, zwaarlicht goed licht. Oh. Ik dacht dat het in mijn cabine was, man. Ik ken dit toch allemaal niet. Ik moet er even wennen. Misschien dat ik dit de hele nacht wel ga doen. Moet ik jou gewoon, dit laten doen? In? Nee, want jij moet even... Oh, wee! Remmen. Oh, sorry. Zat je achter mij? Ja, ik zit achter je. Sorry. Op veilige afstand. Misschien moet je sowieso bij een vrouw wel afstand houden. Bij mij. Het stuur trilt. Krijg je jeuk aan mijn vingers. Ga je over de zijlijn heen, denk ik. Ik moet ook gewoon kijken wat een knipperlicht is. Ja? Ik moet zeggen, op dat ongeluk na doe je het echt wel netjes. Ah, bedank je wel. Bedankt. Ja, ik wou weer... Nee, ja, het is al laat, joh. Ik kan dan echt niet meer normaal praten. Bedankt je wel. Nou, en man, bemoei jij er even niet mee, man. Jij bent niet aan het rijden, of wel? Oh, ik heb wel zin in echt chauffeurvoedsel nu. Me lekker helemaal vol te stoppen. Ah! Wat doet die gek? Sodemiet erop, man. Moet er niet meer op de weg stilstaan. Nee, jij, die auto. Nee, ik gaf hem wel een klein tikkie. Oh, dank je. Oh, jij bent echt mijn supercollega. Ja... Kijk dan. Oh, hier staat de broek een beetje vast. Oh, ik rem wel even. Doe jij het ook? Ja, linkerbaan, dan dat rijdt wel. Hey! Oh, jongens. Wat is jouw favoriete merk wagen? Vrachtwagen? Ja, toch wel. Het liefst de Scania. Hey, wie praat er nu? Dat is Bram. In the game. Nou, wat leuk. Dat kan ook. Die zijn niet echt, of zijn dat voor computers? Maar dan moeten we hier eraf. Oeh. Oh, dan moet ik hier eraf. Ja, dan moet ik even naar Zurich en dan kun je even de auto maken. Oh, sorry. Die horen wat voor onzin ik allemaal zeg. Knipperlicht. Ja, ik moest eraf, zegt hij. Dan moet ik mijn auto laten maken. Ja, we gaan even hierheen. Anders moet jij het zo even overnemen, schat. Maar dat kan wel bij de garage. Ja, oké. Nou, dit is wel leuk hoor. Ik ga wel eerst even trainen voordat ik weer doe. Mijn rem. Hier moet ik eraf, toch? Zei je? Ja, ja. Bordje en Zurich voren. Buitenbocht. Je hebt een trailer. Oh. Ja, als je te veel naar binnen gaat, dan komt de trailer tegen. Dat is heel hard. Waar moet ik heen? Oeh, scary. De bocht volgen. Oh, ik stopte ook met rijden. Kom op, jongens. Laat me niet in de steek. Ja. Gewoon diep, meestal gewoon hard drukken. Ja, harder kan ik. Ik zit bij... Lijkt wel een disco. Moet ik rechtdoor? Ja, hè? Ja, Zurich. Ja. Zurich, ik heb zin in braadworst. Ik kan wel lekker lay back trouwens, naar achter. Nou, ik zit helemaal in de spanning. Ik voel het op mijn rug. Ik kan helemaal naar achter. Nee, dat kan niet, schat. Dat is gevaarlijk, joh. Zo kan ik toch nooit in het echte gaan rijden. In die relax mode, een spootje op het dashboard. Waar zijn mijn pakkano's? Ja, ik heb niet voor niks mijn coolbox meegenomen in de cabine. Ik heb ook zo'n pak kaas, want dat is lekker makkelijk. Geen boter. Plak gewoon niet. Ja, precies. Dat heb ik ook altijd hoor. Ik heb wel de bolletjes en ik neem gewoon kaas en salami of serve later. Dat soort dingen mee. Oh ja, dat salami, dat doet hem altijd zo lekker als je die bak opentrekt. Ja, heerlijk.
Ja, maar in toekomst. Ah joh, boeien. Maar heb jij gordijntjes achter je met een bed? Nee, ik heb wel een bed, maar ik heb geen gordijntjes erbij. Zometeen na de bocht moet je linksaf. Nou, wat fijn dit zeg. Hoeveel collega's heb jij in het echte leven? Heel veel. Moest ik links, zei het huis? Ik vergeet het alweer. Ja. Zometeen eerst straat links. Oh, ik wist niet meer wat de rem was. Sorry. Maar van de vestiging waar ik werk, heb ik zo'n 15 collega's, denk ik. Maar ben jij zo lief voor al jouw collega's? Want ik vind het echt heel lief. Jij helpt heel goed. Of die weten allemaal wel wat ze doen. Je hebt daar niet echt zo'n figuur. Nou, moet ik hier naar links? Ja. Oh, wacht. Wat is ook... Ik sta ook gewoon stil. Nou, dit is helemaal gevaarlijk. Ik denk dan gewoon dat ik morgen bij mijn auto gewoon de koppeling dwars door de plaat heen trap. Je is echt een onderhuis. Ja, die gaat niet goed. Ga er echt op zitten. Ik zak van het alpaca kleedje af, schat. Oh. Oké, wat ben ik precies aan het doen nu? Want iedereen blijft ook bij elkaar. Huh? Ja, daar zo linksaf. Moest ik nu linksaf, waar hun ook staan nu? Even kijken. Oh, die zit op links. Ja, sorry. Ja, ik moet... die blijven daar allemaal staan. Maar bij de stoplichten moet je weer links. Oh, kijk, en dan, kijk dit, hè. Wat een hunk. Wat een hunk. Ik vind wel dat hij veel aan heeft. Oei, oei, oei. Oh, hier moet ik naar links, hè? Ja. Ja, weet je? Rem is angst. Pas op voor die auto, hè. Je hebt een trailer. Pas op. Ja, dat doe ik wel. Neem hem ruim. Heel... Dit is gevaarlijk, hoor. Ik heb echt gevaarlijk. Ja? En nu? En dan hier aan de linkerkant heb je de garage. Doe even knippen liggen. Hoeveel bekeuringen heb ik al gehad, trouwens? Ja, te veel. Veel. Ja, ik heb nog maar één keer een bekeuring gehad in mijn leven. In het echte leven dan, hè? Maar dat is netjes. Ja. Kon ik dat maar zeggen? Ja. Rem. Ik weer de verkeerde. Trap hem helemaal weg. Nou, jongens. Ik ben kapot. Je hebt het goed gedaan, schat. Oeh. Je kano. Ik heb er echt kwel van. Je bent een vierde, man. Ja, klopt. Nou, ik vond het leuk. Sorry voor mijn harde stem. En bedankt voor jouw hulp, hè? Ja, geen probleem. Je hebt het oprecht lekker gedaan. Ik heb hem lekker gedaan. Alleen, tufte gewoon koppel. Op het ongeluk na heb je het aardig goed gedaan. Nou, hier hou ik gewoon van. Gewoon niet alleen maar kritiek. Dat is de schade totaal... die je hebt gereden. Dat heb ik niet. Jij hebt 62.000 graden gereden. Maar dat heb ik niet. Dat heb je dus wel. Nee, ik heb het niet. Nee. Ja, hij kan ook nog alles vervangen en dan kost het nog iets meer. Wat oplossen. Je kunt alles vervangen, dan kost het nog iets meer. Ja, maar dat hoeft ook 1%. Moet ik dan misschien extra gaan werken? Want dan kan ik misschien wel de nachtdienst nog in zo. Ja, dat mag. Nou, oké. Ik ga op Husan. Ja. Bedankt voor de gezelligheid. Ja, jij ook bedankt voor je geduld. En jullie ook allemaal bedankt voor dit... Even een half uurtje. Oké, trek maar van mijn hoofd. Oh ja. Dit is heel warm. Ik heb echt een klamme kont. Moet jij nog een broodje? Jij zat ook op een gegeven moment onderuit alsof je echt een trucker was ook gewoon. Je zat echt helemaal zo. Ja, lekker met de hand in de broek. Weet je hoe aantrekkelijk dat was? Vond je dat? Voor een trucker. Vond je dat? Ja. Oort. Nou, oké. Ik ga weer verder met het huishoudelijke taak. Ja, doe maar. Goed idee. Ik vind het wel heel leuk. Ja, is leuk, hè? Mm-hmm. Snap je wel waarom ik het speel? Nee. Oké. Maar ik moet het niet doen, want ik zou het heel verslaafd vinden. Maar ik hoorde al die mensen mij. Hoe bedoel je, hoorde alle mensen die jou? Die ook in het spel zitten. Ja, iedereen. Nee, maar ik bedoel, al mijn vrienden die hier naar kijken. Al jouw collega's die in dat spel zitten, die kijken ook de livestream. Nee, maar wat erg. Hoezo? Ja, die hoorden het al gezeik van mij. Ja, maar die hoorden dat dan 10 seconden later of zo. En nou, het was niet gezeik, want het is gewoon wat ik dagelijks hoor, dus... Ja, klopt. Hey, ik ga weer naar mijn wief toe. Rustig aan, hè? Ja, rustig aan. Heel goed gedaan, schat. Kus. Dank je. Echt heel trots op je. Je ziet er heel knap uit als trucker. Ja? Ja. Ja. Fijn ook dat weet dat je geen aanbieder dus van krijgt, want hij heeft al heel lang gezeten. Ja. Dan wil ik wil wel mijn vracht, ik wil wel mijn vrachtwagenrijbewijs halen. Dan ga ik gewoon livestreamen in de wagen. Nee, schat. Wel op een parkeerterrein dan.
Nou, Aito, hè? Hé, hey, rustig aan, schat. Axel. Hé, hey, groetjes aan de collega's thuis, hè? Ja, doei, strijder. Hé, hey, mooi. Mooi. Goed. Gaat ze weer aan met Koeman. Ja, goed. Nou, zullen we maar even echt gaan rijden dan? Ja, we hebben nog een aardig stuk te gaan, dus nog 2200 kilometer. Ja, dat dacht ik wel. Ik weet niet hoe lang ze net ongeveer heb gereden, maar in game tijd is ze zeg maar net aan 8 uur af. Sloop mijn hele trailer op deze manier, maar goed. Maakt even niet uit. Zo. Het was heel grappig, want ik heb natuurlijk van die pedalen hieronder. En elke keer als ze remde, ze had haar voet dus gewoon links naast die pedalen staan. Ja. En als ze dan haar rem zocht, dan was ze dus met haar linkervoet ineens random een pedaal aan het indrukken. Eén van de drie, zeg maar. Ja. Dus was ze de hele tijd kwijt. Maar je remt toch met rechts? Nee, ik gas met rechts. Rem met links. Ja. Oh. Ja, want dat heb je in automaat ook. Rij je met twee voeten in een automaat? Ja, oké. Okay. Ja, oké. Okay. De voet heb ik er normaal naast. Maar in deze game heb ik mijn voet altijd op de rem. Ja? Omdat het eigenlijk de koppeling is. Ik heb de koppeling ingesteld als rem. Ah. Want die is soepeler. Okay, dan... Ja, precies. Dat snap ik het op zich wel. Want de middelste is eigenlijk de rem, maar die is heel hard. Dus als je die een klein beetje remt, dan sta je bijna meteen stil. En ik wil iets geleidelijker stilstaan. Ja, nee, dat snap ik. Dus, maar straks als ik die shifter heb... Ja. Ja, dan moet ik... Dan moet je het anders instellen. Ja, dan moet ik het wel anders instellen inderdaad, ja. Ja, wat een klootzak. Ja, dat loopt een beetje te anders, hè. Ja. Omdat iedereen overal stilstaat, dan gaan zij ook zachtjes rijden. Ja, ik snap het wel. Natuurlijk een enorme knappe hunk... Of hunk, maar dan een enorme knappe model in de vrachtwagen. Iedereen even loeren. Dat doet daarop houden. En nu is het natuurlijk vervangen door een knappe hunk. Met al diezelfde vrachtwagens is het net alsof je op tour bent of zo. Ja, dit is geniaal, man. Dit is een world tour. Zo'n Milan Knol world tour. European tour. Ik gebruik mijn rem alleen om het remlicht aan te doen. Dat is ook een manier. Zo, je pakt even een stoepje mee. Goed, in ieder geval, mocht jij in de periode dat Elisabeth aan het rijden was, lid zijn geworden. Als ik je naam nog niet heb genoemd, excuus. Maar volgens mij heb ik iedereen gehad. Dank je wel daarvoor. En ook bedankt voor de donaties, Vexter en Maximus. Had ik volgens mij al gedaan, maar toch even... Jeetje. Heel dichterop. Richting Stuttgart. Hier moeten we rechts toch? Of nog niet? Oh nee, nog niet. Nee, links maar. Jullie doen het super goed. Ah, dankjewel man. Ik moet alleen even mijn ruitenwissers gaan doen. Nou, bij mij is het nog droog. Net andersom. Ja, inderdaad zo. Hier regent het. Hard. Maar klinkt wel goed. Klinkt wel goed allemaal. Kom er maar op, jong. Krom er maar op, jong. Beetje gas erop. Ja, inderdaad. Mooi, man. Maar je hebt mooie verhalen gehad, volgens mij. Ik hoorde niet de hele tijd wat je zei. Ik hoorde alleen natuurlijk wat Elisabeth zei, maar... Ja. Heb je die vraag eerder gehad over dat aanbijen? Nee. Nog nooit? Nee. Ik moet zeggen, ik heb daar ook nog geen moment bij stilgestaan dat je dat kan krijgen door te lang te zitten. Ja, maar... Want dan hebben de cashiers dat toch ook? Ja, maar die wisselen ook wel redelijk snel af. Sommigen die staan en... Ja, oké. Okay.
Hé hey jong, Bram. Dit nou weer dan. Zit gewoon vol op dat witte. Hoe noem je dat? Strook. Verdrijvingsvlak. Verdrijvingsvlak? Ja. Omdat het blijft drijven? Wat is een rare naam? Ja, ja dat is die punt. Dat je normaal ook bij in- en uitvoerstroken. Gekke naam. Als je daar overheen rijdt, kun je ook wel een goede bekeuring voor krijgen. Oeh, dat gaat bijna fout met Bram. Ja, ik moest er op de rem door jou natuurlijk. Ja, ik... omdat ik voor mij moest remmen. Ja, ik zie Bram in en dan denk ik... Ja, die zat op rechts. Ja, ja. Toen hield de vluchtstrook ook op. Ja, als jullie dus kind van die vrachtwagen willen, die staat nu in de chat. Als je de video kijkt, zal ik hem sowieso in de beschrijving zetten. Dan staat hij wel bovenaan. Kun je er zelf ook mee rijden als je dat geinig vindt. Doe het raampje open, klinkt die beter? Ik weet niet eens hoe ik dat doe, gast. Ja, valt bij deze wel mee. Ik zie wel wat anders in de chat. Iemand heeft wel eens gehoord van een chauffeurstuitje, maar dat heb ik zelfs nog niet eens. Een chauffeurstuitje? Ja. Oh, wat interessant. Ja. Dat ken ik helemaal niet. Is dan jouw botje, van je stuitje dus zeg maar... Dat scheelde wel. Het regent, hè? Het is een beetje plat. Ik was het vergeten. Ik was vergeten dat het regende. Ik zie dat niet de hele tijd. Kut. Uiteraard is het de hele weer aan, maar... Is dat stuitje dan meegegroeid, zeg maar, dat bot met je lichaam of zo? Of wat? Nou ja, ik denk omdat je natuurlijk de hele tijd zit, dat... Misschien last van je stuitje of zo kunnen we. Misschien kan Otje er wat meer over vertellen, ik weet het niet. Nou, oh, interessant. Doe ik het weer. Doe ik het weer, kut. Waar rijden we nu eigenlijk trouwens? We was net richting Stuttgart, dus rijden we Duitsland nog steeds, denk ik? Ja. Nee, we zaten net in Zürich, dus... In Oostenrijk, of in Zwitserland. Zwitserland, ah. Oh ja, hier kan ik het zien. Kijk hoor. Lyon. Oh, we gaan nu richting Frankrijk. Oké. Okay. Ah ja, ja. We zijn net Bern voorbij. Ik weet dat je niet kan driften met een trailer. Dat, dat klopt. Staat genoteerd, Macy. Of Casey, wat is het? Oh, waarom remmen ze daar? Nou, hier ga ik wel even langs. Oh, ik zie wel een collega komen, maar... Gaat goed? Ah joh, gaat goed, man. Te toeteren, man, met je bakkes. Nee? Gaat gewoon goed, prima. Gaat gewoon prima, man. Chantal zegt, is een haar... Wat is dit dan weer? Wat hebben jullie het dan weer over? Dat is een absces. Heb je last van drukkende pijn? Ta! Sodemieter! Oh. Over pijn gesproken! Ik ging vol op die vangrail. Maar echt vol! Holy ja, curve. Wat nu? Wat moet ik doen? Ja, je kan proberen om nog weg te rijden. Er zit geen beweging in. Ja, ja. Je hebt ook gewoon iets van 70% schade of zo. Correct. F7, dan gewoon nog één te klikken, dan ga je naar de garage. Ja. Ik moet mijn auto laten slepen. Ja. Soms krijgen we hem hier nog wel eens uit, maar... Kut. Nou begint hij heel raar te doen ook voor ons, ja. Ja. Wat is de vraag? Wat zeg je nou? Oh. Tigo Korver met de 5 euro, kan ik ook meedoen? Ja? Wij gaan hier wel even bij de pomp wachten, want jij gaat terug naar Bern en dat is achter ons. Oh, klutje met. Zo, alles gerepareerd.
Zo, hij doet het weer. Jongen, wat een grote fout ook van mij. Sorry, man. 24% schade aan mijn... Hoe noem je dat? Mijn vracht. Kut, sorry. Nou, ik laat die totaal voor me rijden, want ik kan er blijkbaar geen drol van. Huh? Hoe komt Wouter aan de overkant? Goed. Tycho Korver, dankjewel voor je donatie. Of je mee kan doen. Ja, als je alle leden die... alle leden kunnen meedoen. Hier moet ik links, Toot. Waar gaat hij heen? Ik weet niet waar hij heen gaat, maar... Alle leden kunnen meedoen met het convoy. Alleen het convoy is volgens mij nu vol, want het is natuurlijk 8 spelers. En... dan moet je dus lid zijn. En dan moet je je Discord even koppelen. En dan kom je uiteindelijk misschien in het convoy, misschien niet. Het ligt er maar net aan. Volgende week gaan we het ook weer doen. Dus het is elke keer woensdagavond. Het is natuurlijk snel vol. Dus het is eigenlijk gewoon wie het eerst het lukt, die lukt het. En ja. Werk je al lang bij Kloeze Transport? Er staat er hier ook nog eentje ergens in de bergen. Wat is dat nou weer? Kloeze Transport? Ben jij dat? Werk ik al lang bij Kloeses Transport? Ik weet niet wat dat is, gast. Ja, misschien heeft die collega's die ook van schalen rijden, ik weet het niet. Oh, misschien is... Kloes Transport kan iemand zijn, zeg maar, die ook altijd schade rijdt of zo. Oh, die Kjeld Lange, die werkt daar, zie ik. Oh. Kloeze. Ik werk daar niet. Ik weet het niet. Ik weet niet wat je bedoelt, maar bedankt voor je superchat. Het zal vast heel grappig zijn. Maar ik ben even niet van de partij. Well, thanks voor je superchat, gast. Dankjewel. Brian heeft er ook weer. Zo, ik ben weer onderweg. Ik ben weer onder rood. Een drempel op de snelweg. What the fuck? Dat was raar. ...244 kilometer richting Lyon. Ja, eerst Genève. Als dat zo gevaarlijk als je niet dan gaat sturen. Ja. Oh. Ik laat dan automatisch al mijn gas los. Op een of andere manier. Ik deed letterlijk net hetzelfde. Als het niet echt gebeurt, ik laat al mijn gas los. Ik hoop dat er dan niks in de buurt zit. Lekkere stream, man. Ik geniet ervan en Snapchat Corizo Clavité. Zeker met Elisabeth daarnet, geweldig. Ah. Dankjewel, Roen Michiels. Thanks voor je €2,50. En dankjewel voor je compliment. Je geniet van de stream. En... zo. En van de Snapchat stories, dankjewel. Zeker met Elisabeth, dankjewel. Dankjewel, Rune. Of is het Rune? Rune. Ah. Zo, hé. Hallo, even een flesje. Doe je dat zo in de wagen ook, in de cabine? Dat je dan zo het flesje opent? Zo half over het stuur heen, half sturend? Ja, oh! Ja, kijk. Het vrachtwagenstuur is natuurlijk iets groter dan het stuurtje wat je daar in je handen hebt. Ja. Maar, Heb jij ook zo'n grote 5 liter fles of zo? Nee. 2 liter fles? Of doe je het gewoon... Ik heb altijd een pak drinken of Crystal Clear of Taxi of weet ik voor wat. En ik heb altijd een fles water in mijn deur. Gewoon zo'n liter fles. Oh ja, ja. Je meestal drink je gewoon uit fles? Ja, uit fles of uit pak. Oh ja. Dat is het meest logische, want als je allemaal van die losse blikjes, dat is helemaal kloten natuurlijk. Nee, dat is niet. Wat rijd ik uit? Ruitenwissers uit, ik weet niet wat je zegt. Je ruitenwissers. Oh! Oh ja, mijn ruitenwissers. Oh, je hebt gelijk. Voor mij die gaan automatisch. Bedankt, Toot. Dit is fantastisch.
IO Milan, is het misschien een leuk idee om Microsoft Flight Simulator te proberen? Zou mij tof lijken als je dat doet, D. Yo, try Stocky. Zeg ik het goed? Ik weet niet of ik het goed zeg. Misschien zeg ik wel iets heel erg grappigs ineens. Thanks for your dono. Microsoft Flight Simulator hebben we het zeker over gehad vorige keer toen we dit speelden. Voornamelijk met Kaak, met Don Kaaklijn. Elke donderdagavond hebben we een stream met Don Kaaklijn. Zo ook morgen weer. En het leuke is, morgen heb ik ook iets met rijden. Dus dan ga ik ook weer mijn stuur gebruiken. Ik probeer Don Kaaklijn zover te krijgen om ook een stuur te halen. Maar die vindt het nog niet echt een goede investering. Want die ziet zichzelf niet met een stuur in de gulag. Alhoewel, lijkt me wel een keertje grappig om hem Call of Duty met een stuur te zien spelen. Dat is een uitdaging. Dat terzijde. We hebben het wel over gehad. En we willen zeker een keer Flight Simulator met z'n tweeën gaan doen. Want je kan het namelijk co-op doen. Je kan het met twee mensen doen. Dus dat lijkt me wel heel cool. En ik hoop dat dat zeer binnenkort is. Maar het gaat sowieso... Zo, dat mythe, man. Het gaat sowieso gebeuren. Gegarandeerd. Alleen wanneer durf ik je niet te vertellen. We gaan eerst morgenavond een andere soort rijgame doen. Maar daar hou ik nog even verrassing. Want Kaak die weet ook nog niet wat voor game het is. Wat voor soort game. Ik zei alleen, koop dit, installeer. Kijk niet naar... Zo! Wookie gaat niet volgens een boekie. Holy sh... Mijn vloer. Nou. Ik ben blij dat ik vooraan rij. Ja. Ik zie allemaal roze trucks in de verte. Dat is zo cool. Shoutout jullie allemaal die meerijden trouwens. gezellig man. Ik ben dol op Johan, de agent. Bedoel je dan? Je bedoelt Kaak dan? Of, oh nee, Kaak is niet Johan. Johan is niet Kaak. Dit is echt nice, man. Gewoon rijden op je gemak van Zwitserland. Nee, waar waren we ook alweer? Zwitserland waren we, toch? Oostenrijk. Oostenrijk. Salzburg. Oh ja. Naar Portugal, man. Wat een... Wat is dit nou weer? Ja, zou je dat in het echt ook zien zitten? Vier dagen lang, of nee. Vijf dagen, ja, vier dagen. In een vrachtwagen, nee. In een auto, ja. Dat is toch wel anders, hè? Ja. Wat is er? Ik sla hem toch niet af? Ik had toch alle ruimte nog? Nou, dat is wel grappig hoor, als ik zo naar de beelden... Oh, sorry. Hey, ik dacht dat ik het dat kon, maar ik zag geen groot licht, dus ik dacht, ga maar gewoon. Sorry! Maar ja, dat vind ik iets te ver, denk ik, met de vrachtwagen. Zo lang. Maar ik vind het wel leuk om met de auto zo ver te rijden. Van Rome ben ik een keertje naar hier gereden. Ja. Maar dat heb ik toen met mijn domme kop in één keer gedaan. Dat was 16 uurtjes. Dat was een beetje too much. Dat doe ik ook niet weer. Nee, snap je. Want ik kwam hier aan en ik stort me toch een partij in. Hey, ja, thanks, man. Het kost je zoveel focus natuurlijk, niet qua drank, maar dat kost je heel, die focus zo lang kost je een hele hoop energie. Welke moest ik pakken? Ik denk de linker is meestal goed, maar... Zo! Aan de kant! Bram! Het spijt me! Sorry, Bram! Kutzooi. Sorry. Ja, dankjewel, hè. Hey, ik... Links. Rechts. Oeps. Oh, kut, sorry. Ik deed het echt fout. Shit. Ja, je keek niet in de spiegel, hè? Ik keek niet in mijn spiegel. Dat is helemaal waar. Omdat ik wist, ik reed voorop. Nou ja, maar toch was het niet. Je reed naast iemand. Ja, gelijk. Ja, het spijt me. Hoe kan ik het goed maken, Bram? Misschien iets meer in je spiegels kijken de volgende keer.
Ik nou gaf ik je een seintje dat je ervoor kan gaan. Maar oh, sorry. Sorry. Ik was te veel bezig met chat en ik... Ik heb ook extra dingen om te doen, hè? Ja, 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 dat snap ik. Maar je mag ook je telefoon niet in je handen houden. Je mag het niet appen. Dus eigenlijk kun je de chat ook niet lezen dan, hè? Oh, weet je dat er trouwens een... ik had een ding ontdekt dat ik mijn chat dus in mijn scherm kan hebben zonder dat de stream het ziet. Maar ik het zie het dan alleen. Okay. Zo sick. Dus die ga ik binnenkort even installeren. Nice. Dan blijf je tenminste wel naar hetzelfde scherm kijken. Ja, dan heb je zeg maar je chat gewoon op je vooruit soort van. Ja, gewoon doorzichtig en... Ja, dat is perfect. Ik ga elk jaar naar Zwitserland met de auto, dat is heel mooi daar, snowboarden. Ja, dat is goed. De factuur van de schade kan inderdaad op naam van Elisabeth Knol. Ik herhaal, de factuur kan op naam van Elisabeth Knol. Hoezo niet rijden met telefoon? Dat is toch niet handig? Oh, is dit wegwerkzaamheden of zo? Wat is dit? Of valt er iets naar beneden? Oh, een auto met pech. Ik weet het niet. Oh, dat is één baan. Komt helemaal in orde, je ziet de brief vanzelf verschijnen. Oké. Okay. Thanks Bram, kan niet wachten. Nou, de andere tunnelbuis is afgesloten. Ik ga nu de garage teleporteren, naar welke ga ik dan? Hoorde je dat? Ja. Ik denk naar Lyon. Shit, man. Dan kent je kapleden wel, komt goed. Hey, die heeft een Nederlandse vlag hier op zijn vrachtwagen. Wat leuk. Met water. Er is één zo'n land die ook de Nederlandse vlag heeft als vlag. Ja, Luxemburg. Nee, die bedoelde ik alleen, niet. Alleen die is iets ander blauw, maar... Ja, die heeft een andere soort kleur en die heeft dan nog zo'n tekentje erin, toch? Of nee, niet? Luxemburg niet. Of iets dat dan? Luxemburg is ook echt gewoon rood en blauw, alleen dan de blauwe is iets andere kleur. Welke is dat dan? Er was eentje die dat had. Rusland andersom, ja. Ja, Frankrijk is ook dwars. Ja. Wat heb je nog meer? Rood en blauw. Er is nog een ander. Kroatië heeft ook rood en blauw, ja. Die heeft dat ding in de binnen. Ja, die heeft een tekentje inderdaad. Dat klopt. Oké, hier moet ik even opletten. Richting het midden, toch? Ik denk de linker weer, als ik zo kijk. Blijf nou wel op veilige afstand, Milan. Ik heb de linkerbaan, dus... Ja, ik zie je in de spiegel, maar goed. Zo, kijk eens even, dit is perfectos. Jij zit naast mij, denk ik. Waarom kan ik niet met mijn muis gebruiken? Oh, kom, mijn muis hebben we niet gebruikt. Wat lawaai als ik uit het raam kijk. Buiten. Ja. Hoor je de uitlaat en alles. Ja. Oeh. Oké, ik ga het niet meer doen. Dan kun je beter gewoon op 2 drukken of zo. En dan. Je moet de ISM dan af. Hier rechts. Oh, hier rechts dan? Ja. Oh ja. Paraguay. Oh, die heeft ook iets inderdaad met iets in het midden. Ja, dat klopt. Paraguay zelf klemt iets in het midden. Oké. Okay. Ja, ik ben niet zo heel erg van de vlaggen van landen. Nee, dan moet je bij Jeremy Friese wezen. Die, ja, die had ze allemaal onthouden. Ja. Maar die is ook alweer kwijt. Ja, hij weet wel veel. Ja, dat wel, ja. Maar ik vind landen sowieso wel interessant. Ik kom wel eens op van die korte filmpjes, van die shorts of zo, of TikToks of whatever. Waar dan mensen worden gevraagd van, hè, waar ligt dit, waar ligt dat? Yeah. En ik kan me daar zo dood aan ergen als je dan vraagt aan iemand van in welk
continent zit Marokko bijvoorbeeld, weet je wel? Ja. En dat ze dan zeggen, continent? Dat ik denk, oké, dat is de basis toch van wat je leert op school. Dat is echt basis, toch? 9 van de 10, ja, in Europa wel. Maar in Amerika, voor Amerikanen bestaat er eigenlijk niks buiten Amerika, hè? Nee, dat klopt. Maar dat snap ik enigszins wel, want het is zo heel groot. Ja, maar dan nog. Dus, en die zijn geboren met van die oogkleppen op die paarden ook hebben, weet je wel? Die niet mogen afwijken. Ja. Nee, dan lach ik altijd in een deuk als ik die filmpjes zie met die Amerikanen van waar is dat land of waar is dat land of weet ik veel wat. Maar... Ja. Oh, wat is ook alweer cruise control? Ben ik even vergeten. C. C, oké. Van cruise control. Ja, maar ja. Ruitenwissers is P. Van Pruitenwisser. Ja, van Pruitenwisser. Ja, oké, jij wint. Links aanhouden. Moet deze afslag wel hebben? Oh nee, deze. Nee. En dan hier, deze. Marseille. Oh ja. Dat was een instinker. Ja, die heb ik even goed gevonden. Normaal ben ik daar niet zo goed in, maar... Bij Enzo wisten de Japanners niet wat Nederland was. Oh, ja. Ja, maar ik bedoel, Nederland is ook wel echt een heel klein landje, hoor. Dat is een beetje hetzelfde als dat je vraagt naar Macedonië. Dat is ook zo klein. Ik bedoel, weet iemand de hoofdstad van Macedonië? Weet jij de hoofdstad van Macedonië? Nee, geen idee. Skopje. Maar dat is dus zo'n dom iets wat je zeg maar... Ja, wie onthoudt dat, weet je wel? Ja, ik met mijn domme hoofd, maar... Nu je dat zegt, dan inderdaad, ja, oké, maar ja. Dus het is echt zo van, daar woont ook bijna niemand. Hoe vaak denk jij aan Macedonië in een week? Ben je TikTok aan het maken misschien? Dat is voor mij niet dagelijks hoor, dus... Vaak denk je aan het Romeinse Rijk. Ja. Daar moest ik aan denken. Ja. Ja, ik denk wel 1 keer per maand aan Macedonië. 1 keer per maand, hè? Ja, denk het wel. En dat komt denk ik omdat... Oh, kut, weer tol. Dit is Frankrijk natuurlijk. Ja. Ik haat die tol in Frankrijk. Dat is zo... Ik ga wel achter Bram. Irritant. Hoezo, vertrouw je me niet? Nou, nee, maar hij is voor jou, dus hij is iets sneller erin. Dus dan kan ik ongeveer tegelijk kijken. Dat is gewoon logisch nadenken. Je hebt gelijk. Anders moet ik voor jou wachten. Kijk, nou ben ik alweer naast je. Heb ik iemand rest? Nee. Maar heb jij zo'n... want jij gaat nog wel eens naar Frankrijk natuurlijk. Ja. Maar heb jij dan zo'n kastje van de ANWB waarmee je... door die tolpoorten zo door kan rijden? Ja. Je hebt niet zomaar een auto geraakt, Bram. Dat is een politieauto. Pizza. Was het nog 1 keer. Jij zei, ik ga vaak naar Frankrijk. Heb je dan ook zo'n apparaatje van de ANWB voor de tolpoorten? Ja, als ik vaak... Ga jij gewoon elke keer rennen? Ja, als ik lang ga inderdaad, als ik weet van, vaak als ik naar Italië dan ga, dan heb ik, toen had ik zo'n ding sowieso, want dat is gewoon echt ideaal. Ja. En ook als ik weet dat ik lang ga, dus als ik 3 weken ga of zo, dan had ik zo'n ding, want dat is een jaar goed of zo. En dan ben je echt wel goedkoper uit hoor, met zo'n soort van tolapparaatje en dat je dan meteen door kan rijden en je hebt alles al betaald of het gaat automatisch. En... Ja precies, even zo bij je voor, of je plakt hem op je raam of je houdt hem even tegen je raam en door. Ja, klopt. Een stuk makkelijker. Ja, ik heb wel die 2 stickers inderdaad op het raam ook. Oh ja. Van die jaren nog. Maar dus dat doe ik vaak wel. Maar als ik een weekje ga, dan dan weet ik dat ik... toch altijd op 1 plek blijft, dus dan... Dan heb je maar een paar keer een tolpoortje en dan is het ook goed, ja. Is dit de route du Soleil in plaats van de route du Soleil? Du Soleil? Oh, Jasper. Is dat dit? Dat weet ik eigenlijk niet. Nee, toch? Nee, de route du Soleil, omdat het saai is, alleen maar rechtdoor. Zo saai. Wat is er? Ik weet eigenlijk niet eens meer wat de Soleil is. Voor mij is dat wel Lyon voorbij en alles, maar... Ja, ze richting Spanje, toch? Ja. Erg sterk, ja. Het is inderdaad wel sterk, ja, dat klopt. Dus gaan, Dennis, fijne avond. Wordt voor truckers de tol betaald door het bedrijf? Goeie vraag, Ramon. Nick? Wat?
Sorry, ik zat even niet op te letten. Wordt voor truckers de tol betaald door het bedrijf? Ja. Dus zit, vaak voor, bij bedrijven die sowieso internationaal rijden, zit er altijd een moutkast in. Een mout is altijd voor Duitsland. Tegenwoordig heb je alles op één kast van DKV. DKV is eigenlijk een truck ja, instantie waarmee je tol kan betalen, eventueel kan tanken en dat soort dingen. En dat is gewoon een kastje, die heb je tegen je voorraam aan zitten en dat staat geregistreerd op jouw kenteken. En daarmee kan in principe alle tol betaald worden. Oh. En dat gaat zeg maar van tol hier in Nederland bij de Westerschelde-tunnel in Zeeland, tot nou ja, Frankrijk of Oostenrijk of Zwitserland of noem maar op. Jij hebt nog nooit, heb je ooit in Amerika gereden? Nee. Of Australië of zo, of ergens in Australië Azië? Australië alleen met een bus. Heb je toen zelf gereden met een bus? Ja, toen was ik een soort van buschauffeur erbij. Dat meen je? Ja, ik deed toen uien plukken. Ja? En dat echt was een nachtwerk. Baan om van te huilen, denk ik. Ja, om te janken inderdaad. Ja. Dat was nachtwerk, omdat het overdag gewoon te warm was. Want het was ja, 35, 40 graden. En als je die uien dan in van die grote plastic bins gooit, dan gaan ze broeien en dan kun je ze weggooien. Ja. En dus dan weer, die werden s'avonds vanaf 10 uur altijd ongeveer gingen we plukken. Maar ik was een keertje toen met die baas eigenlijk aan het praten. Vertelde wat ik hier in Nederland deed en zo. Hij zei, oh, maar dan kun je ook een busje besturen, denk ik. Ik zei, ja, ja, op zich wel. En dus daar kreeg ik dan extra geld voor. En dan moest ik alle andere arbeiders bij de hostels en dat soort dingen oppikken. En dan naar het veld brengen. Dan ging ik een paar iets uitplukken. En dan s'ochtends iedereen weer inlaaien en het terugbrengen bij een hostel. Ah. En klaar. En dat was dan een bus voor mij 25 of 30 personen of zo. Oké. Okay. Nice. Ja. Dus, maar dat is dat, dat is al links, Australië? Ja. Dat ja. Zo, dat lijkt me dan wennen? Nee, dat valt voor mij. Als jij, ben je nog nooit naar Engeland geweest zo met de auto? Nee, niet met de auto. Nee, wel okay. Gewoon zelf, gewoon ja. Met de wandelwagen. Ja. Want op zich, het gaat eigenlijk automatisch. Zeker als je met de boot gaat natuurlijk, dan, of ook met de trein, dan je rijdt er eigenlijk af en je wordt gelijk al de goede kant op gestuurd, zeg maar. Ja. Ja, je moet alleen even nadenken dat het verkeer nu eerst van rechts dichtbij komt, zeg maar. Maar... Ja, als je een paar kilometer hebt gereden, dan ben je er al gewend aan. En zeker als je ook een rechtsgestuurde auto hebt, dan is dat eigenlijk helemaal makkelijk. Maar als je stuur sowieso rechts zit? Ja, ja dus een auto van het land zelf. Ja. Kijk, als je met je Nederlandse auto naar Engeland gaat, dan moet je extra goed kijken natuurlijk. Omdat je aan de verkeerde kant zit en dus iets verder moet kijken naar rechts. Ja, dat is helemaal wennen natuurlijk, ja. Ja, maar ja... Dus wat ik zeg, na een paar kilometer ben je dat ook wel gewend. Ja, lijkt me echt spannend of zo, ik weet niet. Ja. Ik weet dat mijn moeder toen in Engeland was en die ging toen motorrijden daar. Ja. En die zei ook al van, nou ja, ik vind het wel spannend om daar te rijden. Maar ze zei ook van, snel gewend. Heel snel gewend. Ja, ik denk dat het met een motor iets makkelijker is natuurlijk, omdat je geen positie hebt, links of rechts. Ja, dat klopt. Niet per se. Maar alsnog nee. Lijkt me wel raar om, zeg maar, vooral rotondes ook en zo, weet je? Ja. Lijkt me heel gek. Ja. Dat, ja. Ik zelf was er vrij snel aan gewend en in Australië heb ik toen ook een auto gekocht en ja. Milan, er is een auto achter je. Wat? Er is een auto achter je, blijkbaar die opzij heeft getikt. Maar ik ben niet eens... Ik rij op één weg. Huh? Hoe bedoel je? Er is een auto achter me. Ik rij gewoon... Heb ik iemand afgesneden? Ik weet niet. Ik rij voor je, dus ik weet al helemaal niet. Hé, ik rij de hele tijd gewoon achter jou. Ik snap er niks van. Streetbounce. Ik snap er niks van. Stuur de factuur maar.
What the fuck? Ik ben met de pont naar Newcastle gegaan. Heel veel borden. En nog ging het mis. Ik ben uitgestapt. Je bent midden op de pont uitgestapt. Dus de rest ging je zwemmen, of wat? Kan ik hier naar rechts? Denk het. Nou, volgens mij nog niet, maar goed. Ja, lijkt me ook heel erg wennen, man. Hey, goedenavond, Kimberly. Ziek op bed. Jee. Wetenschap. Hey, Willem Beijer trouwens. Dankjewel voor het lid worden, Willem Beijer. Dat had ik helemaal gemist. 18 minuten geleden. Het spijt me vriendelijk. Het is zo gek, want als ik in mijn zijspiegel kijk, zie ik dus een soort van wazige versie van mezelf. Als ik kijk of ik naar buiten kijk, dat ik dat ook zie. Ja, kijk nou. Oh, shit. Oh, het werd ineens donker. Dat was een brug. Ik schrok me dood. Het werd ineens donker. Dat kwam door die brug, die schaduw. Oh, ik word hier even gesend door twee auto's. Ik zie het, ja. Ik zie het. Oh, verdomme. Mijn floemp. Zo. Ik zat gewoon op die rijbaan, dus mijn schuld is het niet. Maar zo. Nee, ja, vind ik ook niet helemaal. Maar die auto's sneed je wel een beetje af, hoor. Ik was die caravan aan het inhalen en hij gaat opeens naar rechts. Ja, ik snap het wel, maar... Nee, ik snap het niet eigenlijk. Yo. Morre. Een caravan zijn altijd Hollanders, ja. Eens. Ja. Ja, dit... Er zijn zoveel tolwegen. Bro, in Italië heb je er ook redelijk wat. Maar Frankrijk, die is echt... Nou, dat is niet tol. Want die heeft zoveel tolwegen. Nee. Dat is echt bizar. Dat is zo irritant. En het is ook best wel duur. Want als jij op de snelweg rijdt... en je rijdt een heel lang stuk... Dan check je er soort van in. En dan op een gegeven moment dan bij zo'n... als je dan die snelweg weer... soort van afgaat bij de tol dan. Oh. Ja. Ja, zo kijk goed in mijn spiegel. Dan check je uit en dan wordt er een aantal kilometers berekend en... Ja. En dan kun je betalen. En dat is best wel veel. Ik kan me herinneren dat het echt 10, 20 euro kan oplopen. Wat ik toen heb gehad. Dat is voor mij te lang geleden dat ik in Frankrijk ben geweest. Ja. Oh, dat is echt hoog. Ja, die kleine stukjes niet. Nee. Maar wat ik irritant vond, was... En daarom deed ik heel vaak snelweg vermijden als ik in Frankrijk was. In Frankrijk ga ik vaak naar die dorpjes toe. Ja. En daar ga ik dan een beetje braderieën bezoeken en een beetje cultuur proeven. Dus als ze een kasteeltje hebben, leuk, gaan we daarheen. En dan rijd ik van dorpje naar dorpje toe. En nooit eigenlijk vlakbij de stad, ook niet in de stad. Dus altijd een beetje ver weg van snelwegen en alles. Maar soms is een dorpje een uur weg, of een uur rijden... En dan via de snelweg is het dan bijvoorbeeld 50 minuten rijden. Dus dan scheelt het 10 minuten. Ja. Maar dan ga ik alsnog zorgen dat ik snelweg vermijd. Omdat ik dan met die 1,10 euro die ik betaal... Denk ik, ja, gast, ik rijd 10 minuten langer. Nou en, weet je wel. Gast, please. Je ziet dat ik me naar links wil. Die auto hier. Oh, wat een irritante gast, man. Waarom staat hier ineens alles stil? Is hier een ongeluk gebeurd? Mm. Nee, het stond voor ons al stil. Ah. Een brand die rijdt naar bij me, maar die auto stond al zo raar. Je had pech of zo? Geen idee, maar. Maar, dus dan doe ik altijd snelwegen vermijden. En dan rijd ik gewoon, zeg maar, van dorpje naar dorpje op al die tussenwegen. En die zijn vaak iets slechter onderhouden. Maar dat maakt het ook wel weer leuker. Want dan zie je ook veel meer in plaats van alleen maar snelweg... En het is nog... geeft inderdaad veel meer charme en vakantiegevoel dan alleen maar snelwegen rijden. Ja, en het is nog goedkoper ook. Dus je hebt eigenlijk een win-win. En ja, boeien dat je dan 10 minuten later bent. Je bent op vakantie. Ja, ja precies. Oh, hier staat ook een file. Oh, Floating Toad staat daar. Ja, Floating Toad. Ja. Is de boel aan het ophouden. Hey, maat. Oh, hi. Yeah. Lekker man. Ben je al in Portugal? Nee, ik zit nog steeds in Frankrijk, man. Ik ga nu richting Spanje. Hier rechtdoor naar Barcelona. Weer 30 euro tol. Weer tol? Ja. Ai.
Wat is dan de beste snelheid om daar doorheen te rijden? Gewoon 30, toch? Ja, 30, 40 ongeveer kan. Ja, we gaan bijna naar de grens toe. Ja, ik heb het. Nice, man. Oh, Wouter is al op de grens. Oh, die paarden toch, kan goed. Zag iemand op die auto vinden of niet? Ik weet niet wat hij zei. Nee, ik ook niet. Iets met auto, maar... Ja, zag iemand die auto viel of zo? Groetjes uit België. Hey, groetjes terug, Kensla. Lekker man. Ik ga de volgende keer proberen te joinen als ik het wel goed kan vinden. Wanneer ben je weer live met Eurotruck? Terug naar Kelvin. Volgende week woensdag ben ik weer live. Met Eurotruck. Maar ik zie dat je niet lid bent. Je moet sowieso lid zijn om überhaupt te kunnen joinen. En dat wachtwoord dan te ontvangen via Discord. Dus, maar het lijkt me wel gezellig. Ik bedoel, iedereen is welkom. Het is alleen helaas maar 8 mensen. Dus vol is vol. Maar goed. Ze zijn hier heel goed in remtesten inderdaad, Marco. Ja, dit is een... Hier ga ik even langs. Kan dat? Ja, dat kan. Yo, yo. Rij ik nou 42 kilometer te hard? Mag je hier 50? 90, toch? Of, waar ben je nou? Ik 50? Ja, waar jij ook rijdt, op dezelfde weg. Bij mij is dat 90. En nu kan ik weer 80. Hé? Ja, bij mij is dat ook 90. Maar ik had snelheidsboete van 42. Oké. Hé? Misschien dus een stukje grens. Misschien dat je bij de grens langzaam moet rijden. Oh, Spanje! Dan moet je al met je lichaam naar voren, hè? Want dan ben je als eerste in Spanje. Ja. Die voet uitsteken. Ja, voet uit. Ik doe het met de hand helemaal achterin dat dinges, bij de dashboard zo. Ja. Ik ben als eerst. Ik deed dat vroeger ook, als ik met mijn vader mee was met de vrachtwagen. Zo. En adem inhouden bij tunnels en zo. Oh, echt? Oh, dat ja, niet. Ja. Nee? Nee. Ja, bij elke tunnel, een lange tunnel, dan had het. Ja, bedankt. Ja, maar. Adem jij wel weer nu dan? Of ben je nog steeds. Bezig. Ik rijd daarna niet in een tunnel. Ja, het is ook een hele domme... Sorry. Oh, we moeten hier helemaal in, joh. Hier zijn heel veel tolpoortjes. Deze. Oh, nee, dat gaat niet. Shit. Deze personenauto's. Die is maar 2 meter hoog. Ik denk dat we nu helemaal rechts moeten. Helemaal rechts? La Jonquera S. Zullen we daarheen? Pas op, ik steek haaks over. Oh mijn god, ik had echt op een nippertje hem gemist. Floating Toad is weer gecrashed. Deze keer niet door mij. Het is de ene laatste. Ja, de ene laatste, daar kun je zo doorrijden, ja. De laatste... Moet je stoppen. Dat kijk altijd door het AI, die doet mee. Het zit niet mee, Floating Toad. Ik denk dat je moet blijven fluiten. Floaten. Toad. Wat is lang, Genoeg geld, toch? Genoeg geld, toch? Doneer even op de stream dan. geintje! Ha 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 ha. Vind ik altijd zo triest. Geld vragen. Milan, je ging toch een spel spelen die nog een verrassing was? Morgenavond, man, met Kaak. Nu niet, morgenavond. Oh, Bram, dat was een bus die je aanreed. Ja, ik zag het inderdaad, die bus is stil. Ik ga wel heel hard, maar ik wil heel even... Oh, Bram, die gaat mij weer afsnijden, oké, bedankt. We zijn net over de helft. Nee, dat meen je. Ja, we moeten nog 16 uur. 1260 kilometer. De rit was 36 uur. Jeetje. Nou ja, 20 uur erop zitten, zeg maar.
Ja, jij wilt een lange rit doen. Ja, maar dit is wel een hele lange rit. Ja, jij hebt gekozen. Ja, maar hoe weet ik hoeveel minuten dat is in de real life dan? Ja, dat weet ik ook niet. Nou, dan ga ik gewoon echt wel dat het lang is, maar ja. Kijk, nu gaat het prima. Als we zo blijven rijden, dan zijn we er zo. Ja, die Spaanse snelwegen zijn lekker breed. Ik heb nog nooit in Spanje gereden. Ja, toen ik jong was met mijn ouders ben ik er geweest met de auto. Maar... Nou, vorige week dus. Want je bent nog steeds heel jong, hè? Zeker, zeker. Echt, wauw. Onderschat je leeftijd niet. Mm-hmm. 46. Nou, rustig aan, hè? Ook jij kan te ver gaan. Ah, tol. Eén laatste was het, denk ik? Meestal wel, denk ik, ja. Vaak is dat in elk land is het wel dezelfde tolpoort die je dan kan nemen. Oh, vol in de ankers zo te staan. Ik ging net ook vol in de ankers, ik reed 150 of zo. Ja. Oh, er stonden er nog een paar. Piepende bandjes. Ja, prima. Hey, is dat water? Wat doet hij nou? Water? We gaan naar rechts. Moeten we naar rechts? Dikke Dono op je stream. Nee. Vrolijk gezicht. Denk al, hè? Misschien is zijn auto kapot. Oh, Dikke Dono op de stream. Van Vexter. Dankjewel, Vexter, voor die 2,50 euro, man. Hier, Dikke Dono op de stream. Thanks, man. Dankjewel. Was een grap, hè, dat ik erom vroeg. Dat was niet... Wat doe dat? Wouter rijdt gewoon parallel. Wat bedoel je? Wat betekent dat? Oh, dat hij rechts... Oké. Ja. Komt als goed is zo meteen ook gewoon weer bij ons. Hé, hey, twee dezelfde auto's. We zijn samen op vakantie, denk ik. Zo komen we er zo. We hebben al een uur eraf gereden. Ja. En, want we hoeven nu alleen nog maar een stuk Spanje door en een heel klein beetje Portugal. Dat klopt. Een stuk, ja, een heel stuk Spanje inderdaad. Ja, letterlijk van rechts naar links. Je gaat, ja. Maar het enige wat we nog kunnen tegenkomen is tol. Sorry, ja. Of misschien een keertje wegwerkzaamheden of zo. Of... Ja, maar verder geen gekke dingen. Nee, toch? Dus het is gewoon linkerbaan gas. Ja. 140 op de cruise, gaat best. Ik zit 150 nu. 151, 52. Dat is een mooie brede snelwegen, dus dan kan je het tenminste doen. Dat gaat prima. Zo, het bochtje was even een beetje pittig. Spanje is 99% woestijn. Nee, toch? Dat is toch helemaal niet zo? Valt wel mee. Ik zie nou al heel veel bomen en bergen en alles, dus. Nee, dat is niet. Dat mij ook niet. De groeten van Flo Artingtoort. Hey, sukkel! Waarom doe je dat nou? MVDL, oftewel Floating Toad met 6,90 euro. Dankjewel, Roos. Maar ik zei dat voor de gein. Nu lijkt het net alsof ik bedel voor geld. Omdat jij dat doet dan ook. Oké, we hebben tol. Verderop, pas op. Joep. Bijna in Barcelona. Pak die tweede weer. Ik deed het toch vrijwillig. Ik deed het toch vrijwillig. Ja, oké. Okay. Thanks, man. Dankjewel. Ik waardeer het, gast. Dankjewel, man. Thanks voor de 69. Oh, Wouter maakt ook bijna de fout door op de autopoortjes te gaan. Oh shit. Oh, er is een auto naast je, Wouter. Thanks. Dan moet ik daar ook omheen. Recht voor de tolpoort. Je rijdt met 150 door de bocht. Ik liet gas los toen ik door de bocht ging. Ik liet gas los. Dus ik ging 130 door de bocht.
Marco is in Spanje geweest en het was prachtig. Maar ik moet zeggen, als ik één ding niet gezien heb, was de woestijn. Nee, dat dacht ik ook. Dat is meer richting Afrika gewoon, toch? Een beetje dat midden, een beetje die Evenaar shit. Moeten we hier rechts, is de vraag. Ja. Oude bedelaar. Ik zat inderdaad al even te kijken. Dankjewel, maat. Oude bedelaar? Vexter. Ja, ik heb een bus afgesneden. Ik weet het. Maakt niet uit. Vexter, dankjewel, man. Even kappen. Nu lijkt het net alsof ik nog meer om geld vraag. Stop. Weet je, ik zag zo'n streamer. Ik zag een streamer en die was zo klaar. Dat was Tim de Tatman. Ik weet niet of je die kent als streamer. Nee. Dat is een hele wat grovere guy. Grof gebouwd. En die heeft allemaal tatoeages en zo. Tim de Tatman. Nou, logisch. Tat. Tattoos. Ja. Tat. Mm-hmm. En hij was een wedstrijd aan het kijken of zo van iets. Dallas tegen weet ik veel. Kingies. Weet ik veel wat was. En die had verloren. En toen gingen dus mensen doneren met dat die andere team beter was. Van haha, Dallas is beter. En hadden ze allemaal hun username aangepast. Want op YouTube gaat het heel makkelijk natuurlijk. Ja. Naar van... Ja, als je je maar schuldig voelt. Of nee, niet op YouTube. In donaties hadden ze dat gedaan. En dan gingen ze zeg maar hun namen aanpassen naar van... deze partij is beter, deze partij is beter. Zo, daar gaat iemand hier heel hard. Bro! Wat gebeurt er? Ja, Wouter die crasht voor mij, ja, en ik knal er volop. Oh, shit. Ook niks gezegd, hè, in de chat. Maar goed, dus toen werd hij daar zo gek van, want hij baalde daar zo erg van dat ze hadden verloren, dat hij toen zei van, weet je wat, ik doe gewoon de minimale donaties naar 100 euro, want dan gaan in ieder geval jullie niet kutten met die namen. Dus hij doet dat, en ja hoor, binnen een minuut, iemand doneert 101 euro. Met de naam... Wij zijn beter, weet je wel zo. Oh, dus hij zegt, ik ben er helemaal klaar mee. Ik doe minimaal $500. Weet je wel zo. Van dan stop jullie even met doneren. En wat gebeurt er? Ninja, die guy van Fortnite. Ja. Die doneert met zo'n kutnaam. Dat is wel geniaal, ja. Ja, dat was echt geniaal. Dat is echt mooi. Maar ik heb ook de neiging om dat nu te doen. Want nu doneren ook weer mensen. Vexter, €2,50. Ja, als je je maar schuldig voelt. Zuig mijn virtuele plank. Lolly. Jeffrey, dankjewel voor de euro. Vexter, thanks voor het geld, man. Ik was echt aan het bedelen voor het geld, inderdaad. Tjonge, joh. Zo, ze rijden hier best wel hard hoor in Spanje. Dit ja, is veel leuker dan in dat zie ik hier in Nederland ook. Voor mij zijn al die auto's begrensd op 95, 100 of zo. Nou, 140 en ik hield ze bijna niet bij. Ja, zo'n auto's. Ja, ik weet ook niet hoe hard je eigenlijk Spanje maakt. Vrachtwagen is hier wel 90. Ja, ik doe maar, heel erg vluchtstrookje. Als ik een Spanjaard Spaanse vrachtwagen zie, die komen altijd... Nou, hard hier voorbij. Is mijn laatste geld ook. Dan neem ik morgen wel niet. Maar hoop dat je ervan geniet, hoor. Wat een klootzak! Erik, echt waar? Stop. Hier, mijn laatste geld. Dan eet ik morgen wel niet. Wat is dit nou weer? Stop, jongens, meisjes en alles wat ertussenin zit en wat vliegt. En wat twee gaten heeft ergens op een gebied in je lichaam. Stop. Nice. En Vexter met de dono, thanks man. Dit is veel leuker dan in één keer een groot bedrag. Nou, woep woep woep. Wat een lol. Dankjewel. Ongelooflijk. Wie zegt de hele tijd pizza? Ja, die King Gaming, ik weet niet man. Ik denk dat dat zo'n echte typische trucker is die gewoon met een pizza in de cabine zit te vreten. Gewoon pizza op zijn stuur. Jij denkt dat de achterban een racebaan is. Jij denkt dat de rechterbaan een racebaan is? Daarvoor heet het ook rechterbaan, racebaan. Zolang het rijmt mag het. Wacht, baan rijmt op baan. Ah. Je snapt wat ik bedoel.
Maar ja, dat kan gewoon. Want ze rijden hier gewoon een beetje langzaam. Dus ik wil gewoon... Ik wil even gas maken. Even vaart maken. Kijk, daar een politie of niet? Is dat politie? Lijkt wel politie. Dat lijkt op politie. Ja, dat is politie. Oh! Snelheidsboete. Plus 61 km per uur. Pas op, ongeluk! Pas op, pas op, pas op, pas op! Ik deed iets fout namelijk. Maar goed. Ik ga wel hard nu hoor. Lekker, ja, ik kan je niet meer bijhouden hoor. Ja, dit is top. We hebben toch dezelfde vrachtwagen? Ja, ja, ja. Maar jullie begonnen opeens gas te geven terwijl ik nog rustig aan. Oh ja, en jij had het ongeluk. En ik had het ongeluk. Nou, ik crash vanzelf een keer. Zullen we een spel doen? Eerst 5 seconden, of eerst 2 seconden ogen dicht. En dan, als we dat overleven, dan 3. DTF, waarom een roze en dan 4. Ja, vind ik een goeie. Nee, dat adviseer ik niet, laat maar. Magic Henry, thanks voor de 2 euro superchat. What the fuck, waarom een roze truck? Bro, deze roze truck... Moet je kijken wat er staat. Dit is toch fantastisch, moet je eens kijken. Dit is toch fantastisch, man. Waarom een roze truck? Daarom een roze truck. Gebeurt bijna niet. Is toch mooi? Is toch... Ik vind het prachtig. Ik geniet hiervan. Oh, ik moet hier, hier erin. Ja, bro, dat is heel gemeen. Zag je dat, wat die guy deed? Zag je wat die guy deed? Dat was heel gemeen. Oh, die ging inderdaad opeens baantje wisselen. Ja, uit het niets. Er was een computer die even dacht van, ha, dat is die knol, die ken ik. Of hij dacht, ik haat de roze, ik rij hem nu van de weg. Dat kan. Misschien was Magic Henry het wel. Dat kan maar zo. Ik wil nog een thumbnail screenshot. Oh ja, laten we dat even doen. Oh ja, laten we dat even doen. Lol. Ja, dan moeten we zo meteen bestemming of zo. Ja, we doen wel even de eerste afslag. Bestemming, dat duurt nog zo lang, gast. Of kunnen we dat hier op de snelweg ook doen? Nee, dat kan niet. Ja, dan moet je wel even een breed stuk. Dan kun je ongeveer met z'n vijven naast elkaar kan. Ja, of we nemen even een afslagje. Kan ook vast wel ergens. Ja. Ik weet niet hoe je dat doet, gevaren ligt aan. F. Wacht, dat doe ik zometeen wel, want dit is een tweeweg, dus dat is niet handig. Gewoon 3 baans met een vluchtstrook, dan een keer met z'n 5 van naast elkaar. Eigenlijk had ik hier moeten stoppen. Nou, dat doen we bij de volgende dan maar. Even kijken. Dit is weer 2 baans. Hartstikke fijn. Wat gebeurt hier? Ik wil gewoon even die brede banen die we net hadden in Barcelona. Kilometers lang en nou... Ja, oh, hier kan het ook wel. Ik stop! Oké, als we hier de auto's even... we moeten even auto's naast elkaar zetten voor zo'n foto. Dat is wel cool. Maken we zo'n soort thumbnailfoto met die... kan ik nog een soort van flycamera doen of zo? Of kan dat niet? Ja, je kan op 2. Dan zie je buiten in ieder geval. Ja. Ik weet niet of dat genoeg is. Nou, eigenlijk niet. Anders kun je ook... als je op escape drukt... heb je daar een fotomodus. Ah, fotostudio. Ja. De fotostudio gebruiken, of niet? Kijk. Ja, kijk, zo kom ik. Zo kom ik er wel, hoor. Even kijken, omhoog, omlaag. Ja, fantastisch. Oh, dit is cool. Oké, even kijken. Floating, als jij iets naar voren gaat,
En dan Nicky ook iets daarvoor. Zeg maar die weer daarvoor. En dan... Bram moet eigenlijk naar achter, want die heeft de voorkant anders. Dan kan ik een beetje... Ja, kijk, dan kan ik een beetje zo doen. Ja. Is dit een thumbnail hoe je hem wil, Jasper? Of hoe wil je hem hebben? Zoiets? Zo denk ik. Oh ja, ja. Oh ja, ja. Dit is goed, Bram. Ja, iets verder rijden, iets verder rijden. Ik denk zo namelijk. En hoe doe ik die zo? En dan verberg controls. Ja, je kan ook nog de namen verbergen. Dan moet je op N drukken. Ja, heb ik ook. Oh, wat vet. Ik maak allemaal foto's. Ik weet niet of het... Ik weet niet hoe je hem wil hebben, Jasper. Met Q en E kun je op en neer inderdaad. Hele fotoshoot, joh. Zo, ja, misschien kunnen we een stukje file er nog bij. Ja, dit is perfect, man. Ja, mooi. Oké, okay, top. Hey, enorm bedankt. Ik ga hem wel afsluiten, man. Want ik wil eigenlijk wel vandoor. Dus sorry dat, dat we hem niet kunnen afrijden, maar... Dat is inderdaad zonde, maar... Ik heb ook nog een aantal screens. Hij heeft ook nog screens, oké. Okay. Thanks, man. Sorry. Moet ik hem even aanlaten voor jullie? Ja, mag. Wil ik wel, hoor. Dat wel, maar... Ja, tuurlijk. Dan kunnen jullie hem even uitrijden. Dan blijf ik wel zo gewoon stilstaan. Dan rijden we nog even snel uit. Top. Dan, top. Dan kom ik zo terug. Chat, enorm bedankt. Ik vond het fijn dat jullie er waren. Bedankt voor jullie superchats. Ook Lianne Vermeulen, dankjewel voor je €2,50 superchat. Dankjewel daarvoor. Iedereen bedankt voor het lid worden. Ik deel de screens in Discord. Komt helemaal goed. Ik stuur alle screens zometeen naar Tim en Jasper. Gooi hem al in een mappie. En dan kijk maar wat je deelt. Enorm bedankt. Thanks voor de dono's. Morgenavond, 19:30 ben ik weer hier. Bedankt dat je keek. Ook heb je niet gedoneerd. Ook al ben je niet lid geworden. Ik vind het alsnog leuk dat je er was, man. Shoutout jou. Echt, thanks daarvoor. Gezellig. Morgenavond, 19:30. Hier met een game samen met Don Kaaklijn. Ook weer een game waar ik mijn stuur bij nodig heb. Dus welke dat wordt? Ha, zie je dan wel. Goed, oké. Bedankt voor het kijken. Nogmaals. En shoutout Elisabeth voor haar leuke optreden. Dat was echt... ik hou van haar. Doei iedereen. Doei. Dag. Ja.